Collega's, op 11 november 2012 is onze oud-collega Jean Gouvet overleden. Jean Gouvet werd geboren in Eerdegem op 7 juli 1939. Op professioneel vlak was hij actief als slager, markthandelaar en marktleider. Daarnaast was hij stichter van de PvdA Viva. Hij was een man van volk en had het hart op de top. Op 5 januari 1977 deed hij namens de PVV, vandaag de PVV, zijn intrede in de gemeenteraad en was actief tot en met 2 januari 1995. Hij hield zich onder meer bezig met projecten als de verbinding van het Montgomery-dok en de renovatie van de wijken Visserskwartier, Achurenhuis en Hazelas. Als gemeenteraadslid was hij lid van diverse raadscommissies, diverse externe verenigingen en instellingen, waaronder de Oost-Amsterdamse Haard, de Eigenhaard, luchthavenpromotie Oostende, promotie tewerkstellingen en industrie Oostende, promotie tewerkstellingen bij de promotietoerisme Oostende en de dienstevenementen en animatie van Oostende, CEVI en diverse intercommunaals. Ook op provinciaal niveau was hij in de weer als provincieraadslid van 1985 tot 1999. Hij was lid van de commissie Zeevisserij, beheerder van West-Toerisme, volksontwikkeling en kunst. Hij zette het gebied voor de visserij, de totstandkoming van het Provinciaal Museum voor de Binnenkunst, de Provinciale Maritime Instituut, het domein Ballenrijverszijde en het Vriendelijkcentrum. Wij zullen de treurige overlevenden blijven herinneren als een actief, dynamisch, toegewijd en vooral kordaat politicus. In naam van de hele gemeenteraad en ook in eigen naam brengt hij hulde aan de betreurde overlevenden en biedt zijn nabestaanden onze oprechte deelneming aan. Maar ik vraag hem een stilte in acht. Dank u. Ik heb een verontschuldiging gekregen voor de heer Tom Herman-Preek, de heer Christian Broekstraat en mevrouw Frida de Schaart. Zijn er nog verontschuldigingen? Nee. Er is één interpellatie van mevrouw Mirjam Assoen, de werkelijkheid van de fietsers tijdens de werking in de Lietsenbaan. Ik stel voor in de burgemeester dat we deze behandelen op het einde van de politieraad. En dan sluit ik eventjes deze vergadering om plaats te maken voor u als voorzitter van de politieraad. Ik geef u ook dan de voorzitter. Dank u meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter. We hadden een dag in de plaats van een van de politie-agenda. Punt 3. Het eerste punt van de politiezaken is de begroting 2013 voor de vaststelling. Punt 4 is aanleiding gedaan. Wow. Ja, dank u wel, meneer de burgemeester. Ik zou willen tussenkomen op dit punt om alvast de stemming te vragen. En ik wil bij deze ook aankondigen dat we ons zullen onthouden. Ik ga uiteraard staan goede punten in die begroting, daar gaan we het hebben. Maar we zullen ons onthouden omdat we willen dat de politie Oostende resoluut recht is van een wijkgerichte en consequent wijkgerichte politiewerking. Dus volgens ons verstandiger dan we steeds maar uitbreiden in de camerabewaking. En die piste, dat scenario vinden we in deze begroting eigenlijk onvoldoende terug. Ik wil nog eens refereren naar de Stadsmonitor 2011, omdat dit toch ook een belangrijk aanknopingspunt moet zijn voor eigenlijk gelijk welke politiebegroting. Stadsmonitor 2011 zegt dat 21,4% van de Oostendenaars zich altijd of vaak onveilig voelt in de stad. Een effectieve maatregel, zowel in de strijd tegen criminaliteit als ook
bestrijden om dat onveiligheidsgevoel naar beneden te brengen, is voor ons belangrijk hier op straat. Zichtbare, aanspreekbare politie in de wijken en nauw contact met de wijkbewoners. Wijkagenten verrichten volgens ons zeer waardevol werk. Ze staan dicht bij de bevolking, ze detecteren op bepaalde problemen die zich kunnen voordoen in de wijk. En zowel preventief als repressief zijn ze belangrijk. Oostende moet volgens ons meer dan nu het geval is werk maken van zo'n wijkgerichte politiewerking, die zogenaamde community policing, waarover heel veel te doen is, ook in de literatuur. En volgens ons vereist dat een decentralisatie, een stukje decentralisatie van mensenmiddelen, van de hoofdkantoren en dan van stukjes naar de wijkkantoren die Oostende bereikt is. En dus ook een verschuiving van budgetten en inzichten. De Oostendse wijkkantoren moeten volgens ons tijdens de kantoren altijd open zijn, ook op zaterdag en zondag, met een polyvalent onthaal. Dat betekent dat die politiemensen in die wijkkantoren wel degelijk ook een administratief werk kunnen doen, maar tegelijk zodanig polyvalent zijn dat ze ook een onthaalfunctie kunnen vervullen. Bijvoorbeeld klachten kunnen behandelen van mensen, burgers die daar staan. Bovendien moet er steeds minstens 1 politieagent op stap zijn in de wijk, te voet of met de fiets. Niet in een combi, maar te voet of met de fiets, zodat ze aanspreekbaar zijn en ook herkenbaar voor de wijkwoners. Dat lijkt ons een heel belangrijk concept. Op dit moment is er volgens ons te weinig wijkpolitie op straat. Dus vandaar, burgemeester en Gutje, de vraag naar stemming en de vraag om daar toch een inhoudelijke reactie op te kunnen geven. Meneer de Keizer. Collega's, ik ga wel akkoord met de politiebegroting 2013, maar de goedkeuring van de begroting 12 wijst erop dat de meerderheid niet bij machten is de begroting 2013 in het jaar 2012 rond te brengen en te laten stemmen. Dit wijst op geen behoorlijk bestuur. Frank Arend vraagt stemming en wij zullen ons onthouden. Meneer de Zoonchef, ik zou u vragen, collega's, die luisteren, kan dat hij luistert, dat het verschil hier al uitgaat, dat de wijkpolitie degelijk uitgevoerd is. Maar het is zeer interessant tussenkomst van meneer Vriend. Als u die mening zou delen, dan denk ik, meneer de Zoonchef, dat we volgend jaar in plaats van 26 miljoen euro, op zijn minst 40 miljoen euro nodig hebben om dat in te vullen. Dus meneer de Vriend, ik zou u dankbaar zijn als u die volgend jaar een paar denkjes schept, om te zorgen dat wij dat extra geld zouden kunnen vragen, maar de Zoonchef gaat u uiteenzetten naar de inspanningen voor het wijktreden van het leven. Goedenavond. Dus de reflectie van dat probleem naar de wijkpolitie toe, naar de begroting toe, uiteraard vindt dat niet onmiddellijk de wijkprojecten in terug, maar ook de andere 2 grote poten, zeg maar interventiepolitie en recherche, want dat zijn de 3 wettelijk voorziene afdelingen ook, dus interventie, wijk en recherche. Die gaat u ook doen onmiddellijk en rechtstreeks terugvinden in de begroting. Dat neemt niet weg dat er daar uiteraard wel Hans beleid rond is. Wat betreft de bezetting van de wijk, kan ik zeggen, de normgeving, de wetgeving voorziet, dus 1 wijkagent per 3000 inwoners, dat wij daar zeer ruim boven zitten. Dus wij hebben heel wat meer wijkagenten. Als ik op voorhand de vraag weet, dan ging ik de precieze cijfers geven, maar wij hebben heel wat meer wijkagenten dan de voorziene normen zoals die zijn. Daarvoor slaan wij er ook in, en niet alle politiezones kunnen dat, dan slaan wij er ook in om onze wijkpolitie permanent wijkpolitie te laten zijn. Ik kan de zones noemen, niet op zijn minst hier onder andere aan de kust, die onder andere gedurende de maandenlang hun wijkpolitie sluiten, gezien de zware interventielast in toeristische centra zoals in de zomer, waarbij dus de wijkpolitie zelfs niet meer bestaat gedurende soms maandenlang. Als grote zone en als goed bezette wijkdienst slagen wij erin om 365 dagen per jaar onze wijkpolitie toch wijkpolitie te laten zijn. Zij moeten geen interventies doen bij ons, zij spelen geen kanton in hun hoofdperiode, zij moeten geen dispatching waarnemen en dat soort zaken meer. Wij hebben dus geïnvesteerd in de wijkpolitie, dat neemt niet weg dat die mensen inderdaad zwaar belast zijn en zwaar gebukt van onder andere heel veel kansschriften vanwege de parketten, vanwege justitie, moeten dorsen. Maar onze wijkkantoren zijn niet permanent open, maar vrij veel. En als je ook opnieuw de vergelijking zou maken met vele andere zones, dan zijn onze wijkkantoren relatief veel open. Niet op zijn minst ook in het weekend, want in vele zones zijn de wijkkantoren gewoon in het weekend gesloten. Wij zijn de zaterdag voormiddag altijd open en ook de andere dagen in het weekend hebben wij wijkpersoneel op het terrein.
Ze zijn daar niet altijd op het kantoor, maar zij zijn tenminste op het terrein, omdat wij ook wel een stuk geloven in dat rol op straat. Dus er is ook geïnvesteerd in onder andere die fietsen voor wijkpolitiemensen. U wilt de wijkmensen te voet of per fiets op het terrein zien. Die zijn er eigenlijk permanent, ze zijn niet altijd zichtbaar natuurlijk, maar ze helpen het terrein onder andere binnen bij mensen en in buurten bepaalde problemen te gaan beraden en te gaan oplossen. Want die gemeenschapsgerichte politiezorg, dus die community politie, waar u naartoe refereert, die staat ook bij ons in het verhaal ingeschreven. Die 5 pijlers van de gemeenschapsgerichte politiezorg die proberen wij echt wel te consolideren in ons werking. Wij gaan nog een stuk verder en wij zijn momenteel met een project bezig die gemeenschapsgerichte politiezorg uitbreidt naar gebiedsgebonden politiezorg. Waarbij dat een samenwerking is tussen enerzijds de interventiepolitie en anderzijds de wijkpolitie om zoveel mogelijk buurtproblemen en wijkproblemen in synergie tussen die 2 grote afdelingen aan te pakken. Onze interventiepolitie deconcentreren is heel moeilijk. Ten eerste is dat een geografisch probleem. Onze wijkpolitie is al gedeconcentreerd en bevindt zich in de 5 wijken die Oostende is. De interventiepolitie zal via het project gebiedsgebonden politiezorg ook zoveel mogelijk georiënteerd worden op wijkgebonden problemen. Een bestuursakkoord is ook voorzien dat er een veiligheidsplan komt. Daar zijn wij mee bezig. Klachten worden op permanente basis nu al geacteerd op wijkniveau. Enkel voor wat de centrumwijk betreft gebeurt dan in de hospitaal, omdat we daar ook een zeer grote toevloed hebben vanuit het toerisme. Maar dus de klachten kunnen nu al geacteerd worden en aangiften kunnen nu al sinds jaar en dag opgenomen worden op de wijken, in de wijkperioden. Ja, wat kan ik daar nog veel meer over zeggen? Dus wij hebben heel zwaar geïnvesteerd in veel wijkpolitie. Wij beschrijven heel zwaar de norm. We mogen ook niet vergeten dat wij per jaar 53.000 interventies afhandelen, dus de interventiepolitie zomaar gaan afbouwen en gaan reconcentreren over de wijken, zodat we een zeer zware hypotheek leggen op onze interventiewerking. Dus ik denk dat wij goede evenwichten proberen te benaderen. Kan het beter? Ja, het kan altijd beter. Wij zijn onder andere heel vaak in overleg, onder andere ook met de justitiële overheid, die onder andere onze wijkpolitie heel zwaar belast met zeer veel werk, onder andere kansgerichten en allerlei in min of meer relevante administratieve taken. Dus ook met de justitiële overheid zijn we permanent in overleg om dat zoveel mogelijk af te bouwen, zodat onze wijkmensen zich echt kunnen concentreren op hun core business, gemeenschapsgerichte politiezorg, gebiedsgebonden politiezorg. Wij leveren heel zware inspanningen en ik hoop dat ook in de eerstkomende tijd met onze projecten te kunnen verder uitbouwen. Ja, dank u kort, chef. Ik denk ook dat er nog heel veel werk te doen is. Op dat vlak. Ik heb u daar net een eerste feit gegeven. Er is een percentage van mensen die zich onveilig voelen in Oostende, vaak altijd. Dat ligt hoog. Ik denk dat de wijkgerichte politiewerking daarop toch wel zeker een antwoord kan bieden. Het tweede feit is het percentage in de veiligheidsmonitor 2008, waarin blijkt dat 42% van de Oostendenaars zegt zijn wijkagent niet te kennen. Bijkomende 17% kent zijn wijkagent enkel van naam of gezicht, maar heeft er nog nooit mee gesproken. Ik denk dat ik persoonlijk en mijn wijkagent ook niet. Ik heb ook wel een blaadje in mijn bus gekregen natuurlijk, maar bij een referentie natuurlijk, maar zo zijn er ook heel veel mensen in Oostende. En nogmaals, dit cijfer uit de veiligheidsmonitor bevestigt ook wel een beetje dat beeld, dat mensen onvoldoende die persoon zien, onvoldoende die persoon kennen. Dus dat is een feit. U zegt ja, wij hebben eigenlijk veel wijkpolitie. En eigenlijk cijfermatig klopt dat. Dat is zo. Als je het aandeel van het, het korps of de afdeling wijkpolitie ziet ten opzichte van het geheel, dan zie je inderdaad dat een groot aandeel uitmaakt van het totale politiekorps. Maar toch, op een of andere manier, slaagt men er neer om die mensen voldoende op straat te krijgen. Een stuk omwille van die administratieve overlast, ongetwijfeld, maar ik denk dat er toch creatieve manieren bestaan om die mensen op straat te krijgen, om, zoals ik daarnet aanstipte, misschien wat meer administratief werk te laten doen in de wijkkantoor, ook polyvalentie naar onthaal, mensen die tegelijk een onthaal verzorgen, kunnen vallen en tegelijk ook administratief werk doen. Misschien moeten we een aantal pistes in die zin gaan verkennen. Ja, de wijkkantoren die zijn halve dagen ook. Ik denk dat daar ook op zaterdag, halve dag, zondag dicht. En ze zijn niet, ook op weekdagen zijn ze niet 8 uur per dag open. Dus ik denk dat je daar, ook op dat vlak moeten we toch wel vooruit gaan boeken.
denk ik. En ten aanzien van de burgemeester, ik vraag hier geen budgetverhoging. Ik vraag hier dus, ja, maar ik vraag om binnen het bestaande budget een aantal stappen vooruit te kunnen zetten door te gaan verschuiven, door te gaan decentraliseren, door mensen ook meer polyvalent dan nu te laten activeren. Dus ik vraag naar de mogelijkheden om dat gebied. Maar technisch, ik was dan niet uitgestuurd. Ik denk, over de technische modaliteit, ik weet niet of men daar te bereid is, maar misschien is het wel een idee om dat te bespreken in de raadscommissie, de nieuwe legislatuur, de mogelijkheden die te verkennen van ook misschien wat in andere steden. Wat in andere steden misschien gebeurt. Ik denk aan Gent, natuurlijk een veel grotere politiekorps, dat weet ik wel. Want daar is men zeer overtuigd van die wijkgerichte politiewerking, heeft men ook resultaten. Los van de camera's trouwens, geen permanente camera's in Gent, maar wel een zeer sterke wijkgerichte politiewerking. Dus voilà, vandaag. Wel, wij hebben daar al eerst over gepraat. En hier we gaan niet in de raadscommissie, we gaan het doen in de gemeenteraad. Dat ik ervan uitgekend dat de mensen ook argumenten horen, niet alleen de gemeenteraad spelen. Het is allemaal een kwestie van geld. We hebben nu onze avond duidelijk gemaakt dat 88% van het budget van de lokale politie, die 26 miljoen euro is, want hier staat enkel de stadsdotatie, maar de hele kostenpolitie en dat zijn 26 miljoen euro. Dat is meer dan een miljard voor de basisvraag. En 88% ervan zijn personeelskosten. Dus als je zegt, verschuiven het in, je kunt dat altijd, maar als je verschuift, moet je ook beslissen dat je dingen dat niet meer doet. Wij gaan een voorstel maken en dan gaan we mee kunnen discussiëren wat wij niet meer moeten doen. Tenzij dat je de oplossing kiest, er moeten meer middelen komen. Maar dat betekent dat er nog meer dan 26 miljoen euro naar de politie moet gaan. Wel, u kunt volgend jaar, kunt u tijdens een grote discussie ook een aantal voorbeelden geven hoe dat wij die middelen kunnen verhogen. U zegt wij gaan constructief zijn, ik weet nog de constructiviteit. Dus u kunt een aantal voorstellen brengen waarmee u de politiemiddelen kunt verhogen. Want nu verschuiven betekent andere dingen minder doen, helaas. En het kost al zeer veel geld. Dus kijk op een begroting van 850 miljoen. 26 miljoen politieuitgaven is veel. En zoals de zonchef, hij zegt dat niet, maar soms met advies, als u meer blok op straat wilt, oké, dan gaan we de kantoren sluiten. Dan gaan ze allemaal op straat zijn. Want degenen die in het kantoor zijn, kunnen hier ook op straat. Ik weet wel dat het cynisch is, maar weet dat dat een elastiek is dat niet een blijven uitwerken. Je stopt ergens en je moet kiezen. En we gaan volgend voorjaar moeten kiezen en je kunt daar op die handtekening. Meneer de Keizer. Nee, het klopt zo. U zegt dat het wijkkantoor 365 dagen open zijn per jaar. Dat is een spreking. Ik heb dat niet gezegd. Ik heb gezegd dat wij 365 dagen per jaar wijkwerking hebben. En dus dat is waarschijnlijk een bespreking te wijten aan meneer de vriend van de politie. Maar op zo'n feestdagen is het op de opweg niet open. Ik heb inderdaad niet gezegd dat die 365 dagen per jaar open zijn. Ik ga even herhalen. Wij zijn zoveel mogelijk open, behalve dagen wat het centrum betreft. De centrumwijk die op de zwaarste is, zijn dat hele dagen. Dat wordt soms wel eens vergeten. Maar de centrumwijk is altijd open. De zaterdag voormiddag zijn ze ook open, maar ook zaterdag namiddag en zondag hebben wij wijkpersoneel op het terrein. Ik denk dat je heel ver van moet gaan voor ons om politiezoners te vinden die zaterdag namiddag en de zondag wijkpersoneel op het terrein hebben. Wij hebben dat wel, maar ik geef toe, de zondag is het wijkkantoor gesloten, de zaterdag namiddag is het wijkkantoor gesloten, maar er is wijkpolitie op het terrein en dat is een vrij unieke situatie. Ik hoop daar nog op eens. Wij voeren daar echt wel een beleid rond. Daar wordt echt over nagedacht. Die evenwichten tussen die drie grote operationele poten, interventiepolitie, ik zeg nog eens, die 53.000 interventies per jaar doen. Onze recherche, die zeer goede naam en faam heeft en ook wel noodzakelijk zijn bij ons. En de wijkpolitie, wij proberen daar zo goed mogelijk die evenwichten te vinden. Dat is een zeer moeilijke oefening, maar ik geef u een voorbeeld. Wij verplichten bijvoorbeeld op regelmatige basis mensen van de interventie om interne mutatie te maken naar de wijk toe, om ervoor te zorgen dat die wijkpolitie altijd voldoende bezet blijft. Wij verplichten die dus toe. En een laatste opmerking, 42% kent ze wijkagent niet. Nu, dat is een filosofische discussie. Ik ga u eerlijk zeggen, ik kan mijn wijkagent open. En persoonlijk vind ik dat relatief goed tekenen, dat wil zeggen dat ik hem nog niet nodig had. Dat is relatief allemaal, dat is een filosofische discussie.
een goede wijkagent moet daar zijn waar de problemen zijn op die moment dat de problemen er zijn en dat die moeten opgelost worden. Dan proberen wij ook onder andere via die kaartjes de wijkagent waar te promoten, maar ze zijn zoveel mogelijk op het terrein, op die plaatsen, daar waar en wanneer nodig. Ja, gewoon laatste keer gewoon op dat de laatste keer, dat weet je. Gewoon op de laatste. Ja, ik vind dat een beetje een discutabele redenering. Waarom? Mensen die in de wijk wonen, die geïntegreerd zijn in de wijk, die buiten komen, die zullen toch normaal in de wijkagenten moeten zien patrouilleren. Nee, dus het is wat dubbel een percentage voor stemmen voor mensen die de wijkagenten niet of zeggen niet te kennen. Dat ligt ook vrij hoog, dus ik denk dat moest je dezelfde de vraag is ook gevoerd, ik heb de cijfers niet bij. Maar bijvoorbeeld steden zoals Gent met een echt wijk of de politiewerking voor een zware punten, denk ik dat dat misschien wat beter kan meevallen. Dus enkele reacties op de laatste. Ik denk dat de stappen nog te zetten zijn, maar geen probleem om constructief mee te werken. En dus dat in een raadscommissies zijn ook openklaar trouwens. Maar is dat in een eendraad, maar dat moeten we wel te kaderen zijn natuurlijk, waarin dat kan gebeuren. Ik denk dat we een technisch overzicht ook moeten krijgen, een aantal statistieken enzovoort. En als je ons uitnodigt om mee te denken, meneer de burgemeester, over beleid, dan weet je dat we daar altijd op gaan. Ik hoor er nog veel plezier in. Dus we gaan de stemming, secretaris, we zien dat de stemming tussen de oppositie verdeeld zal zijn. De twee keer staan één keer op punt 3. Punt 3 van de politiezaak. Nee. De stemming is gevraagd over de begroting. Meneer de Vriend ging zich onthouden. Het Frans Belang ging voorstemmen en het Frans Belang ging zich onthouden voor de begroting als gevoel berekenen, dat is punt 4. Vandaar dat ik zeg dat we eerst voor punt 3 en dan voor punt 4 gezet. We zien dat de oppositie verdeeld vaststemmen. Punt 3 zegt dat. Ik moet het niet in het onderwijs, ik zal mee niet blijven. Steven Vermans, Steven Uwaar, Steven Sappen, Steven Loon, Steven Goederen, Steven Bonders, Steven Huis, Niel Laats, Heer Boltens, mevrouw Willems, Heer Toepijn, mevrouw De Winter, Meneer Raboes, meneer Landmeyer, meneer Tolling, meneer Keizer, mevrouw Wasson, mevrouw Boejaert, mevrouw De Beuk, meneer Mengen, meneer De Prins, meneer Plasgaard, mevrouw Aftan, mevrouw Tourman, meneer Waring, mevrouw Vernies, meneer De Leemig, mevrouw De Beek, meneer Groen, mevrouw Bruis, meneer Kalhoff, mevrouw Doel, mevrouw Friedrichs, burgemeester. Ja. Uitslag van de stemming. Een totaal van 33 mensen gestemd, 32 ja, 1 onthouding. Stemming over punt 4. Steven Vermans, Steven Uwaar, Steven Sappen, Steven Blauw, Steven Goederen, Steven Bonders, Steven Huis, Niel Laats, Heer Boltens, mevrouw Willems, meneer Toepijn, mevrouw De Winter, meneer Raboes, meneer Tolling, meneer Keizer, mevrouw Wasson, mevrouw Boejaert, mevrouw De Beuk, meneer Mengen, meneer De Vriend, meneer Plasgaard, mevrouw Aftan, mevrouw Tourman, meneer Waring, mevrouw Vernies, meneer De Leemig, mevrouw De Beek, meneer Boenen, mevrouw Bruis, meneer Kalhoff, mevrouw Mul, mevrouw Friedrichs, burgemeester. Ja. Uitslag van de stemming. Totaal 33 mensen gestemd, 28 ja en 1 onthouding. Wie van de begroting, meneer De Vriend voor punt 3. Het suggestie, over het laten, met een aantal geweten te blijven. Meneer Keizer. Ja, ik heb het uitgelegd in de lijst, maar ik kan een keer halen. Het wijst op een onbehoorlijk bestuur. Punt 5 is de goedkeuring van het vestigingstoezicht van de jaarrekening en de begroting 2008. Punt 6 is de
aanneming van politieverordening. 8 is de acteneming van politieverordening. 9 is de bekrachtiging van politieverordening. Punt 10 is de wijziging van de stedelijke verordening betreffende het preventief gebruik van een openbare domein. En punt 11 is de vakantieverklaring van betrekking. En dan is het woord van mevrouw Fassoen voor haar informatie. Meneer de burgemeester, meneer de politiecommissaris, meneer de voorzitter. Gezien ik vooral een beetje op preventief wil werken en ik sinds eind oktober heel dikwijls met de fiets Elisabeth loop, wou ik toch graag een andere opmerking maken om dit vooral dergelijke zaken te vermijden. Er is al een hele tijd gewerkt aan de Verenigingstraat en Eendrachtstraat als je van de Dorotsteden naar de Nieuwpoortsteden gaat, waar de fietsen af en toe onverwacht op de rijbaan betreden. Ik moet u zeggen dat het helemaal niet simpel is, zeker als je met een klein op de achterkant van de fiets zit, om daar de baan op te rijden. Liever de rijbaan te nemen staat. Voor de werken ter hoogte van de Vredestraat, waar de brand verdween en appartementen komen, wordt nu het fietspad afgesloten richting Nieuwpoortsteenweg en staan het bord vanaf de lichten aan de Eigenhaardstraat. De fietser moet naar de straat oversteken. Zonder dat er in het begin aanleiding stond aan het fietspad aan de andere kant in 2 richtingen kon gebruikt worden. Daarna kwam een bord waarop aangeduid werd dat de voetgangers richting Nieuwpoortsteenweg op het fietspad moesten lopen. De morgen nadat ik de interpellatie indiende is er een ander bord geplaatst met de juiste aanduiding voor de fietser en de voetganger. Terloops gezegd, er is nog altijd geen voetpad ter hoogte van het Speelplein. Dit zou in orde gebracht worden een keer dat de huizen die nieuwbouw waren in orde zouden zijn. Het meest logische is eigenlijk dat de fietser voor of na Bakoer rechts rijdt naar de Wolvenstraat en de Elisabethlaan vermijdt, via de Schelpenstraat of via de Wolvenstraat naar de Lijkheidstraat en dan naar de Veerstraat, zodanig dat de Elisabethlaan eigenlijk ontwijd wordt. Geen enkele bewoner, nog iemand die uit de Vredestraat of Nieuwpoortsteenweg vanuit de Mariakerk komt, werd op de hoogte gebracht van de mogelijkheid dat fietsers van 2 kanten kunnen komen. Nu staat er uiteindelijk een juist bord met 2-richtingsverkeer voor fietsers ter hoogte van de Vredestraat. Fietsen en voetgangers konden oorspronkelijk ook daar verkeren. Is het de bedoeling dat de fietser terug daar oversteekt? Je zou denken dat er geen enkele aanduiding staat. Nochtans is het niet evident om ter hoogte van de Vredestraat over te steken. Het is veel veiliger dan om aan de lichten van de Nieuwpoortsteenweg te steken. Een derde punt, tijdens de werken aan de andere kant van de Elisabethlaan tussen Eigenhaardstraat en Batterijstraat moet de fietser dikwijls op de rijbaan rijden. Hier kon de parkeerstraat zogezegd vrijgehouden worden, doch heel dikwijls was dit bezet door werktuigen en wagens. Een mogelijk alternatief had geweest, de fietser kon via de Eigenhaardstraat en Onafhankelijkheidsstraat omgeleid worden. Ik hoop alleen dat er voor de zwakke weggebruikers meer aandacht wordt gegeven voor juiste signalisatie en aanpassing tijdens de werken die de volgende 2 jaar daar nog zeker intensief gaan bezig zijn. Ik heb al gesproken, die materie uiteraard met de verkeersspecialisten nu. Het is al belangrijk om te maken op voorhand dat die signalisatie en die omleidingen of die aanpassingen zoals ze nu voorzien zijn, tot stand gekomen zijn naar een zeer grondige studie en overleg tussen zowel aannemers, mensen die de wegenwerken moeten uitvoeren, als uiteraard onze specialisten in de zaak. We hebben een aantal mensen die er echt wel bedreven in zijn. Het is uiteraard altijd een moeilijke studie en een compromis vinden, dus aan de ene kant de werk moet mogelijk zijn, die ook verbetering op termijn zullen betekenen. Aan de andere kant zit de veiligheid niet op zijn minst voor de zwakweggebruikers. En aan de andere kant ook het feit dat er eigenlijk een weg is met een grote densiteit en dat dat ook moet kunnen blijven bestaan natuurlijk zonder grote files te veroorzaken en dat soort zaken meer. Het is toch heel belangrijk om te weten dat dat er niet zomaar georganiseerd wordt, maar dat daar echt wel een grondige studie aan vooraf gegaan is. Het komt erop neer dat gezien de werken zijn voor een lange duur geopteerd is om voor de volledige duur van de werken met dezelfde signalisatie en dezelfde systematiek te werken. Je kunt natuurlijk volgens hoe dat de werken vorderen, om de maand de signalisatie aanpassen, veranderen, dingen weer veranderen, maar dan weten wij uit ervaring dat dat meer problemen veroorzaakt dan in feite oplost. Er is dus, gezien ook de categorie van de weg, waar de aandacht moet aan besteed worden, de doorstroming,
is er beslist om vanaf het begin en gedurende de hele looptijd van de werken één duidelijke, eenvormige en volledige signalisatie en systematiek te plaatsen, zodanig dat de veiligheid voor iedereen optimaal gegarandeerd wordt. Dat neemt niet weg natuurlijk, moesten er problemen blijken, dat die altijd kunnen bijgestuurd worden. Dat is toch een heel specifieke optie geweest om een heel duidelijke situatie te creëren voor de duur van de werken. De fietsers dienen dus dan over te steken onder dekking van verkeerslichten trouwens aan de Eigenhaardstraat. En daardoor kunnen ze een tijdelijk tweerichtingsfietspad volgen tot aan de Vredestraat. En daar moeten ze opnieuw de Rijnbaan marsen om dan naar het oorspronkelijke fietspad terug te komen. De problemen die u gemaakt hebt in verband met signalisatie, dat is ondertussen in orde gebracht, na evaluatie en in overleg met de aannemers. En er is ook nog een optie om de wegmarkeringen aan te brengen. Er moet ook rekening gehouden worden met heel wat factoren. Een aantal hulpwerkingen zijn niet onterecht, maar bijvoorbeeld, we moeten ook rekening houden. En het voorbeeld is er met het vrachtverkeer die achterwaarts vanuit de richting van de Rijksstraat afgelegen komt. Dus die vrachtwagens rijden achterwaarts de rijbaan op. Dus een zeer gevaarlijke situatie naar de fietsers toe. En op het moment dat soort zaken moeten wij rekening houden. Vandaar een soms onlogische oplossing, maar die in de logica van die gevaarssituaties toch 100% thuis hoort. Dus wij volgen het uiteraard op. We zijn ook in overleg met de diensten die voor de signalisatie zorgen en de aannemers. Ik mag daar heel uit zeggen, want tot nu toe zijn er geen ongevallen gebeurd, dus we moeten dat uiteraard zeer goed opvolgen. Want dat is toch voor ons ook een heel belangrijke indicator om te kijken of er incidenten komen. Laten we hopen geen accidenten zijn. We volgen dat zeer nauw op. En ik kan eigenlijk alleen maar concluderen dat het echt in overleg van de specialisten met de aannemer gebeurt. Permanente opvolging, signalisatie wordt aangepast. En dat wij rekening moeten houden met heel veel factoren. Oké, ik heb nog meer al bij. Dank u wel, meneer de voorzitter. Meneer de Kortje, ik ben eerlijk gezegd dat vrij met de tussenkomst van een informatie. Het is een situatie die ik ook wel ken, het is in mijn eigen buurt ook. Ik weet niet van wanneer dat u zegt dat de signalisatie aangepast is, maar in elk geval gisteren was er misschien wel signalisatie, maar als je op dat moment als fietser, dat je nog niet direct weet, want je zal hier geconfronteerd worden met een volledige blokkering, als je doorrijdt, dan zit je op een bepaald moment aan een volledige blokkering van het fietspad en een oversteek, maar dat er geen oversteekplaats in feite is, zodat je dus echt niet feitelijk je kunt oversteken. Bovendien, minimaal dat men daar ook een studies van doet, dus zou ik eerlijk gezegd daaraan markeren. Het is een zeer druk bereden fietsroute. U zegt van, we hebben het fietspad aan de overzijde tijdelijk tweerichtingsverkeer gemaakt. Het is in feite al een zeer druk fietspad, die direct op je compromis komt met voetgangers op een bepaald punt, wat dat het al niet ontwikkeling is. Ik heb de indruk, en ik vind het eerlijk dat zo te zeggen, dat men een oplossing gekozen heeft die vooral voor de aannemer gemakkelijk is, en waarbij dat de aannemer op bijvoorbeeld de parkeerstrook zeer gemakkelijk nu allerlei goederen kan gaan stockeren. Daar staan nu ook kleine drukwagens en dergelijke, graafwagens en dergelijke. Ik versta dat de man ook echt weg moet, maar het gaat dan over een zeer grote werf, zodat hij volgens mij perfect zijn materiaal daarachter zou kunnen stockeren. En waardoor hij het fietspad of zou kunnen behouden hebben, want dat vinden we wel heel mooi aan de werf, het is mooi afgesloten. Het is een goede omheining gemaakt aan de werf, waardoor men in mijn ogen dat het fietspad wel ook gemakkelijk had kunnen gebruiken. Minstens in mijn ogen dat kunnen opteren. Ik ben geen specialist in zaken, maar we hebben een paar maanden tevoren ter hoogte van de Vrijheidsstraat de werken daar gehad, of de gelijkheidsstraat, de massa dat de werken boringen waren, dat men het verkeer dan vervolgens op één rijstrook heeft geleid, waarbij dat voor de fietsers ruim de mogelijkheid werd geboden om weliswaar op de straat te gaan fietsen. Ik denk dat dit voor de lange duur die wij gaan hebben, dat het zeker ook een oplossing zou geweest zijn. Het nadeel dat je had, ter hoogte van, is het gezegd, ik denk dat de gelijkheidsstraat was, het nadeel dat je daar had, dan is dat relatief dicht bij de lichten, doordat je daar wel wat opstroppingen had. Neem dat men, zo naar de werf die er nu is, dat men dat met de signalisatie wat vroeger is, dat men dat zelfs een grote deel zou kunnen komen hebben, dat er dan wel een keer een opstopping zal zijn met wagens, dat zal wel het geval zijn, ik neem dat er daarbij. Maar ik vrees dat we nu fietsers echt verplichten om 2 keer over te steken. De habitués in die buurt, die zullen dan wel door hebben dat je veilig kunt oversteken aan een stukje van de lichten. Dan een vertraging is niet altijd zo gemakkelijk. Degenen die occasioneel daar komen, en dat zijn in het vak, straks in de zomer, al die mensen die gewoon zijn die routes te nemen en naar de zee gaan, en naar een stad gaan, die zullen allemaal mee geconfronteerd worden. Ik zeg weg dat ik denk dat het best nog eens heel
Pronomo, ik rijd daar af en toe met de fiets, maar ik rijd daar ook af en toe met de wagen. Dus ik zou mezelf even zeggen, maar ik denk dat we daar moeten kijken naar wat de veiligste positie is voor de zwakste weg. Ik denk dat u heeft het argument om aan de rechterhoofd te steken ter hoogte van de Eijnhaardstraat, maar dan moet u hetzelfde argument gebruiken, denk ik, om aan de Lieppoort te steken, ook de rechter gebruiken om terug over te steken. Want aan de Vredestraat is het ook helemaal niet veilig. Ik kan alleen herhalen dat er echt een grondige studie aan vooraf gegaan is. Specialisten die eigenlijk dag en nacht, bij wijze van spreken, met niemand die in bezig zijn. We zullen het evalueren, we zullen het blijven opvolgen. Ik ga deze opmerkingen zeker nog een keer meenemen en met wat ik vermoed, ons was die dat ik bezig is nog een keer meenemen. Maar goed, het is echt wel een andere studie. En het is heel vaak zo, als je het een dag verandert, dat je dat een probleem op de andere kant veroorzaakt. Ik kan me zeker analyseren, dat wij opvolgen, maar uiteraard. Verkeersveiligheid heeft ons ook nog aan het hart. Ik maak van deze gelegenheid gebruik over misbruik op Tormos en anderen tot in staat zijn om in 10 jaar tijd dat dat letsel ondervangen in deze stad met 67% te doen dalen. 67% in 10 jaar. Wij zijn daarmee oplopers in dit land van het doen dalen van het aantal letselondervangen. Maar ik denk dat dat toch wel geweest om echt wel doordacht met verkeersveiligheid. Dank u. Oké, dank u. Mevrouw Zoek, meneer de Zootje. Mijn traditionele vraag is aan de rang. Zijn er nog vragen die de aanwezigheid van de Zootje vereist? Twee, zijn er nog vragen die de aanwezigheid van de Zootje vereist? Hij moet niets meer zeggen. Ja. Maar ik hoop toch bij het einde van de legislatuur, bij de burgemeester zelf, het bestuur en deze raad danken voor het vertrouwen in onze diensten gedurende de afgelopen legislatuur. En ik kijk met veel belangstelling naar het volgende. Dank u wel. Goed weekend en dank u wel. Dan is het woord aan de voorzitter van de gemeente. Dank u, meneer de voorzitter. Mag ik even voor de stadssecretaris de laatste openstap doen? Ik heb al gezien dat ze mijn troon verwikkeld hebben voor de laatste gemeenteraad. Maar dat heeft te maken met het feit dat ze al werken aan het uitvoeren zijn voor de volgende legislatuur, waarbij de volgende woorden van de gemeenteraad vooraan zal plaatsnemen. Goed, dan gaan we verder met de algemene zaken. En ik kom aan punt 12, meneer de burgemeester. Dank u wel, meneer de voorzitter. De goedkeuring van een Erasmus-verstek voor een weg in de Scherpenstraat. Punt 13 is de wijziging van het artikel voor de brandweer en politiepersoneel. Punt 14 is de wijziging van de expositie van het stadspersoneel. Punt 15 is de aanpassing en registrering van het kabinetspersoneel. Punt 16 is een standaard inname van de mededeling van de IVO. Punt 17 is de kennisneming van het verslag over bestuur en bestand van de stadzaal van het jaar 2011. 18 is goedkeuring van de kunstwerk Zeemeer van de Boodschap. Punt 19 is de definitieve vaststelling van een aantal straatnamen. Zijn allemaal twee volgens en vrij wijze van. Meneer de Keizer. Burgemeester, deze straatnamen komen door voorstel van de administratie. U en de administrateurs weten dat ze de wet moeten naleven en advies moeten vragen aan de cultuurraad, die daar zeer bevoegde mensen hebben, en zelfs de stratencommissie. U zegt dat de cultuurraad niet binnen de gestelde termijn advies heeft gegeven, en omwille van Kerstmis en de bijbehorende kerstsfeer geef ik u het voordeel van de twijfel. Nochtans, daar heb ik geen vraag van de overkant. Nochtans beloofde u beloofde, op de gemeenteraad van 25 mei laatstleden, dus nog maar pas 7 maanden geleden, dat u dit dossier naar de cultuurraad ging zenden of zou zenden. En nu zegt u dat de cultuurraad geen advies heeft verleend binnen de gestelde termijn. Desondanks ben ik tevreden met al deze prachtige en Vlaamse vogelstraatnamen. Meneer de Keizer, ik zeg dat niet. De administratie zegt mij dat de cultuurraad
binnen de bestaande termijn 1 advies heeft verleend. Kan ik mag afstaan dat de cultuurraad 1 advies heeft verleend. En wat wij afgesproken hebben met de cultuurraad, met de huidige systeem van cultuur en met de toekomst is dat nog niet bij. Maar wij gaan ook die straatnamen ook te loopse gesproken, waar we gezegd dat we op zijn minst 1 keer per jaar bij elkaar zijn naar aanleiding van de begroting. En dat zal dus gebeuren op een maand maart, april, waarin dat wij breed beschouwende stellingen van dit dat we bestuur zullen bespreken met de cultuurraad. Dus als straatnamen erbij horen, dan mag dat al. Het gebeurt nog niet veel, maar als de cultuurraad niet binnen de bestaande termijn antwoordt, wat hun recht is, niet betekent dat wij dan moeten stoppen met het dossier van de stad. Ja, maar hebt u wel de cultuurraad aangeschreven? Ik denk van wel, anders zou de administratie denk ik niet schrijven dat ze binnen de bestaande termijn niet geantwoord hebben. Je zult het onderzoeken. Punt 20. Punt 20 is strategisch aanneming. Punt 21 is een berekening voor wegen en rioleringswerk op de Dorpsstraat. Punt 22 is hetzelfde voor het Zeehavenplein. 23 is hetzelfde voor de uitbreiding van het compleet. Ja, meneer Keizer. Op punt 22. 22. Ja. Oké, gaat het doen. Burgemeester, wij moeten vandaag de rekening 3 goedkeuren. Komt er binnenkort nog een vierde rekening. Het Zeehavenplein is nog van pas plechtig geopend en er moet reeds voor de 3e keer een noodzakelijke renovatie gebeuren. Hoe is het mogelijk dat onze ingenieurs, onze architecten, onze ambtenaren onder leiding en in de opdracht van het college van burgemeester en schepen al deze bijkomende werken niet hebben opgenomen in het eerste bestek? Het kostenplaatsen van het Zeehavenplein wordt zo zeer hoog door al deze niet voorziene meerwerken. De belastingbetaler zal het betalen. Er is maar 1 persoon die lacht en dat is de aannemer die voor meer dan 18,6 miljoen Belgische frank werken mag uitvoeren. Bij het lezen van deze nog veel uit te voeren werken, ik ga ze niet allemaal op, sommige van zijn er meer dan 30, lees ik dat er wellicht werken uitgevoerd worden aan het kitscherige kunstwerken tussen haakjes van de arme winst. Consequent met het feit dat wij verleden jaar ons heftig hebben gekant tegen deze aankoop en het plaatsen van de architectische werken op het Zeehavenplein, gaan we ons dan ook onthouden. Wij ondersteunen dat de heraanleg van het Zeehavenplein krachtig is en een meerwaarde betekent voor Oostende, met uitzondering van de arme kunstgedrochten. Wij vragen de stemming en vragen langs ons onthouden. En voor de schepen Bourgogne zou ik vragen, in de krant heb ik gelezen dat die werken, dat kitsering te doen, misschien zou verplaatst worden. Ik denk dat gaat verplaatst worden, waarom moeten we daar dan al die kosten aan doen? Meneer burgemeester. Korte reactie. Meneer de Keizer, ga u na al die jaren hier zitten nog een keer uitleggen hoe dat zo'n procedure in elkaar zit. Die berekeningen, dat zijn geen werken die zomaar nu beslist worden, dat zijn werken die in de loop van de werken bijgekomen zijn. Soms zijn die dingen die je niet weet, bunkers onder de grond bijvoorbeeld, zoals de vernieuwing van de Alphenee-promenade, van alles en nog wat. Dus dat is eigenlijk, je merkt ook dat er 3 punten van de rekening zijn. Vroeger zag de gemeenteraad dit nooit, alleen maar als het meer dan 10% was. Nu met de recente wetswijziging moet iedere berekening aan de gemeenteraad komen. Die berekening zit ruim onder de 10% van de kost van dit plein en er wordt niks verkocht. Er is meer gebeurd dan een fontein en uiteraard de plaatsing van de rookstreepjes die er beslist is en na het indienen van het bestek. Vandaar de verandering. Moet ook betaald worden en die kosten worden nu verrekend. Meer is daar niet over te zeggen. Dat is zo en u krijgt alles op uw tailleur, als ik het zo mag zeggen, van die verrekend wordt, die ruim onder de 10% is. Ja, burgemeester, je verplicht me om toch een aantal zaken nu voor te lezen. Als er in het eerste bestek niet kan niet weten dat er leveringen en plaatsen van kettingen van de serie in moet gebeuren, dan begrijp ik het ook niet. Dat er een aanleg moet gebeuren van fondering van het fontein en een aanpassing van de positie van de afvoerleiding,
uitkappen en hervoeren van de zeeligemonument, het uitplaatsen van de spots, het aanpassen van drinkenvervoer en zo verder. En dan bijkomend het reinigen van het plein, dat is zo noodzakelijk voor ons wet. Het maken van een afrit voor toeristische trein, dan weet ik ook dat er daar een toeristische trein zit en dat je dus moet het op en afrit voor. En zo kan ik er verder gaan, want er zijn hier meer dan 30 aanpassingen. Dat doen we niet. Ik dacht dat er een vraag was aan de Ik zeg dat je de kant is. Oké, dan gaan we stemmen over punt 22. De stadsinrichting. Burgemeester. Ja. Steven Vulmans. Ja. Steven Duarte. Ja. Steven Stappen. Ja. Steven Droom. Ja. Steven Bloemen. Steven Doos. Steven Mens. Ja. Heer Laans. Ja. Heer Dobbels. Mevrouw Willems. Ja. Heer Toepel. Ja. Mevrouw Winter. Ja. Meneer Hans. Heer Lambert. Ja. Meneer Keizer. Onthouding. Dat was het. Ja. Mevrouw Boyaert. Mevrouw de Deuk. Meneer Mennen. Meneer De Vins. Meneer Pascal. Mevrouw Aftak. Ja. Mevrouw de Lag. Meneer Wijn. Mevrouw Verkies. Ja. Meneer Vlenig. Ja. Meneer Bonen. Mevrouw Bros. Ja. Meneer Gelder. Ja. Mevrouw Müller. Mevrouw Friedrichs. Ja. Voorzitter. Ja. Uitslag van de stemming op punt 22, totaal uitgebrachte stemmen 34, de derde raadsleden en de ja-stemmen 4 raadsleden hebben zich onthouden. Het punt is aangenomen. Gaan we over naar punt 23. Dat is. Ja. Nou ja, dus gaat er niet naar. 23 was afgewerkt, dan gaan we over naar de punten van Schepen-Veulens. 24. 24, de voorzitter is de rapportering aan de gemeenteraad van de voorafgaande controle van veiligheid en de regelmatigheid van de voorgenomen bewindsdienstjaar 2011. 25. Is de interne kredietaanpassing van het budget 2012. 26. Is de begroting van het budget 2013 waar ik nog een korte voorafbeschouwing van moet maken. Collega's, budget 2013 ligt voor. Het gaat om een technisch budget. Vandaar ook de vrij korte inleiding. Het bevat de volgende zaken. Het is zo dat wij uitgaven zijn en alle personeelskosten hebben opgenomen met inbegrip van de responsabiliseringsbijdrage. Wat de personeelskosten betreft hebben wij rekening gehouden met 1% stijging ten opzichte van het oorspronkelijk budget en met 2,25% stijging ten opzichte van de wijziging. De enige reden van de stijging is de index die in voege gaat vanaf 1 januari. Wat de werkingskosten betreft hebben wij die op het niveau gehouden van het budget 2012. En wat de overdrachtuitgaven betreft, zeg maar de subsidies, die hoofdzakelijk doen voor de betalen van personeelskosten. Daarvoor hebben wij 4,12 ingeschreven. U vindt de lijst trouwens van de kwalitatieve uitgaven in de opdracht. Ook wat het OCW betreft hebben wij een bijdrage ingeschreven van 4,12. Op basis van de werkverrichtingen en van de politie, die zijn weliswaar volledig opgenomen en dit omwille van de wettelijke schulduitgaven zijn uiteraard volledig opgenomen in het budget. Ook de stedenfondsmiddelen, omdat wij rond het laatste jaar ingaan van deze convenant en alles moet vastgelegd zijn tegen het einde van het jaar. En aan de inkomstenzijde houden wij rekening met verhoogde inkomsten uit het gemeentefonds 1,2 miljoen, verhoogde inkomsten uit de onroerende voorheffing 1,1 miljoen en persoonlijke belasting 0,4 miljoen. De investeringen zijn ook beperkt gehouden en behelzen enkel de regulariteitswet en ook de zaken die moesten overgedragen worden naar 2013. Dus u ziet, collega's, dat is een technische begroting. Wij gaan de nieuwe bestuursperiode niet hypothekeren. Wij nemen aan dat er in de loop van de maand januari en februari daar nog heel wat werk aan de winkel is. En ik vind het billig dat we dan eind maart met een begroting aan. Het zal uiteraard een eerste wijziging zijn. De begroting gaat die dan in volledige weerspiegeling is
van het beleid dat het nieuwe bestuursblok wil aannemen. Dank u, voorzitter. Mevrouw de Schepen, u hebt natuurlijk gelijk, het is een technische begroting. We hebben een bespreking en we gaan dat vragen kunnen stellen aan de raadscommissie. En uit die bespreking in de raadscommissie blijkt dat u mikt op een volwaardige, meer politieke begroting in de gemeenteraad van maart. En wij zullen dan met onze fractie een grondige politieke evaluatie maken van de beleidskeuzes die dan worden gemaakt en ook van de financiële situatie van de stad, met de nieuwe fractie, maar ook ten aanzien van het nieuwe stadsbestuur uiteraard. Ik denk dat dat billig is. Toen hebben we een aantal vragen bij hetgeen u al voorlegt. Er was ook een beleidsnota opgenomen, die heel belangrijk is uiteraard, maar die toch een aantal zaken vermeldt. We hebben alvast vragen bij één optie die genomen werd en die ook door u werd toegelicht op de raadscommissie, namelijk dat slechts 1 van de 3 personeelsleden die met pensioen gaat voortaan vervangen wordt. Ik wil duidelijk zeggen dat wij niet voor of tegen zo'n maatregel zijn, maar we vinden wel dat hiervoor voorafgaandelijk een evaluatierapport nodig is van de werklast per dienst. We moeten weten welke dienst we kunnen inperken, welke niet, welke de impact is op de dienstverlening. Dus zo'n lineaire maatregel, zonder zo'n rapport, zo'n rapport staat niet bij de documenten, vinden wij nogal moeilijk te verdedigen, of toch zeker op zijn minst voorwaardig. Verder, ja, ik wil in die zin eigenlijk ook verwijzen naar een eerdere studie van het managementteam, als ik me niet vergis. Zijdelings de begroting 2009, het managementteam die toen eigenlijk al in aanloop naar personeelsinperking en besparingen waarschuwde, het stadsbestuur waarschuwde, dat dit een impact zou hebben op de dienstverlening. We hebben dat zelfs niet hypothetisch geformuleerd, ze hebben dat gewoon klaar zo geponeerd in hun nota, dit zal een impact hebben op de dienstverlening. Dus dat maakt onze vraag best te sterker om toch eerst een keer een kwalitatieve analyse te maken van dienstverlening per dienst, waar zit er eventueel marge, waar niet. Verder wordt ook vermeld in de beleidsnota dat via dit budget 2013 de reconversie van de Oostroever zal verder gezet worden. En u kent het standpunt van de Groep ter Zake. De Oostroever is volgens ons geen speeltuin voor bouwpermatoren. We verwerken ruimtelijke plannen, goed voor 1800 duur appartementen en gedempt visserijdok. We kiezen voor de ontwikkeling van de Oostroever vanuit haar maritiem karakter. U kent het, KMO-zone voor maritieme industriële activiteit rond de Hendrik-Balska en de Victorialaan. Ook de natuurontwikkeling moet volgens ons voltooid worden. En langs de Mariolaan zouden wij graag een kleinschalige, maar dan wel vooruitstrevende ecologische woonwijk willen zien, in de eerste plaats gericht op gezinnen en jonge mensen. Er zijn natuurlijk ook goede punten die we lezen in die heel beknopte beleidsnota. Ik denk dan aan bijvoorbeeld het feit dat enkele dringende investeringen in schoolgebouwen zullen aangepakt worden, want dat is absoluut nodig. Financiering van de grote post die vergezet of voltooid wordt. En de ontwikkeling van een aantal nieuwe ruimtes. Maar omwille van toch die eerdere opmerkingen wil ik de stemming vragen. Meneer voorzitter. Ja, ik ben het. Mijn reactie op uiteraard vindt dat opzet zijn volgende stellingname. Dat gebeurt uiteraard niet lineair. Er zijn diensten die ook weigeren. Er zijn ook diensten die absoluut niemand kunnen missen. Denk aan brandweer, redders in Zwembad. Buitenschoolse kinderopvang die enorm gestegen is, maar dat is een proces dat al jaren aan de hand is. Dat is een van mijn taken. We hebben het hier opgeteld. In de voorbije legislatuur zijn er 117 voortdurende renten minder. Er is gebeurd onder 2 condities. 1. Iedereen heeft en blijft werkzekerheid hebben. Zij deze maas en paven natuurlijk, zoals men soms zegt. En 2. De dienstverlening aan Oost-Hendelaar staat optimaal. Sommige dingen doen wij niet meer zelf. 2 voorbeelden, ophaling BND, maar de ophaling van BND gebeurt nog, dus de dienstverlening is niet op afduidelijk. Ook het afmaaien van het gras bijvoorbeeld doen we niet meer zelf, maar toch kunt je nog voetbal spelen op het voetbalterrein. Dus er zijn voorbeelden van dingen die we al gedaan
moeten wij de stad klaarmaken voor de noden van de toekomst. En dat gaat met respect voor het personeel gebeuren, maar ook met respect voor de dienstverlening aan de bestellingen. En uiteraard is dat geen vingeroefening, maar wordt daar lang en uitgebreid over gediscussieerd met mensen van de administratie, maar ook met vakbonden. En het resultaat komt dan hier terecht. En uiteraard is dat het proces dat met de nodige omzichtigheid moet gepaard gaan. Hier dan de Kees nog op punt 26. Ja, heb ik goed begrepen dat men in de witte stemmen vraagt op de vaststelling? Net hetzelfde vraag, op de vaststelling moet er normaal geen stemming zijn. Want deze Kees gaat er één voor ons. Maar laatste keer gaan we niet op, je doet niet met Kees. Meneer de Vriend. Ja, korte reactie op hetgeen de burgemeester zegt. Dus ja, natuurlijk kun je nuanceerd beeld en inderdaad, het is goed dat de oefening werd gemaakt. Zoals dat tekort zijn, wordt er geen oefening bestaan per dienst, waar men die regels ook kunnen toepassen en waar niet. Maar wij zullen daar graag kennis van nemen, van die oefening van dat rapport, om zelf ook te kunnen inschatten in hoeverre dat de dienstverlening in bepaalde opdrachten, in bepaalde dagen effectief niet in het gebruik komt. Ik verwijs naar nogmaals naar die nota van managementteam, de topambtenaren van deze stad, die daar hebben gezegd, als dit zo verder gaat, komt de dienstverlening voor de Oostende in het gebruik. Wij beschikken niet over dat document, dat is misschien een intern rapport. U moet dat document hebben, meneer De Vriend, maar zolang ik hier zit, is het deze verhaling die beslist en niet de administratie. En u kunt dat proberen als ik weg ben. Wij beslissen niet de administratie. Maar uiteraard, dat gebeurt niet met links. Maar dat gebeurt in overleg en met respect voor en het personeel en de dienstverlening. Ja, natuurlijk beslissen wij, dat weet ik ook. Maar als u topambtenaren van uw stad zo'n waarschuwing uiten, dan lijkt het toch interessant om daar naartoe te luisteren. En dan lijkt het maar normaal dat wij als gemeenteraadsleden vragen van meer inzage te krijgen in de studies die gemaakt werden door het stadsbestuur. Als er zo'n waarschuwing komt van de administratie, ja, dan doet dat wel natuurlijk en dan leg ik dat luiden. En dan willen wij graag mee participeren aan die discussie daarover. Dat is de normaalste zaak van de wereld. U doet die documenten in geheim mee, u kunt daar ook net een kopie van krijgen als u wilt. Dat is geen enkel probleem. En u weet dat ook. Dat is zeer goed, dat is zeer goed. Maar het gaat hier om het budget 2013. De raadscommissie werd gezegd, we zullen deze regel hanteren. Het waren nuttig geweest, hadden wij dit rapport op voorhand gekregen. Ik denk dat u bewust verwacht heeft. Er is een politieke beslissing die regel invoert. Die regel moet nu in de praktijk omgezet worden. En dat is het proces dat ik net uitleg. Dus dat proces moet nog gebeuren, maar in het verleden is dat proces ook reeds gebeurd. Wij hebben 117 fulltime minder dan pakweg een kleine 10 jaar geleden. En dat proces is ook iedere keer gediscussieerd en begonnen geweest in overleg met alle betrokkenen. Je kunt trouwens niet anders zijn. Dat doet de syndicale wetgeving of sociaal recht. Dat is allemaal niet zo simpel. Dus er zijn allemaal openbare stukken en als u zegt dat meer uit de weten komt, geen probleem, praat aan de stadssecretaris en dan gaan alles krijgen. Ja, natuurlijk, dat antwoord maakt mijn des te onrustig, omdat u eigenlijk zegt, we hebben die stelling al beslist, politiek, slechts 1 op de 3 wordt vervangen. Maar nu zegt u dat het proces moet wel gebeuren om te zien waar en in welke hoedanigheid en in welke dienst. Dat is de omgekeerde wereld. Ik denk, als u zo'n stelregel poneert, dat is geen dogma. 1 op de 3 personen is slechts vervangen en 2 op de 3 niet meer, dat is geen dogma. Dat moet het resultaat zijn van een analyse natuurlijk van de dienstverlening, van de bemanning van elke dienst. Dus als u nu zegt dat dat proces nog mag gebeuren, tenzij dat u opnieuw verkeerd begrepen hebt, dan maakt mij dat onrust. En reden te meer, denk ik, om ons te onthouden op een begroting die zomaar uitgaat van zo'n stelling, zo'n politiek gestuurde stelling, we gaan maar 1 op de 3 vervangen. Dat is zeer simpel. De achterliggende reden van die beslissing is eigenlijk zeer simpel. Als wij nog een pensioen hebben uitgedaan om een ambtenaar, dan moeten wij dingen doen. En u had die keuze mee kunnen hebben van, zoals bij de politiebegroting of bij de politiebegroting, die je met een enkel man zou berekenen. En dan gaan we een keer kijken, als u altijd maar en plus voorstelt, ja, dan moet er iets gebeuren aan de andere kant van de medaille ook natuurlijk niet. En zo simpel is het dan niet meer, maar wees gerust. Ik weet dat het toch niet gerust, maar ik zeg nog de collega's in de raad, het is een overlegproces en er zijn diensten die sowieso, zeker qua dienstverlening, qua veiligheid, van het zwembad,
afvalbepaling en dergelijke, waar men uiteraard zaken nog weinig van het middel voorzien. Dat is nogal logisch te doen. En dat is gewoon een continuering van een proces dat al een tijdje bezig is en dat nu op dezelfde manier zal gevoerd worden. Wij gaan worden niet beslissen om te zeggen, al diegenen die gepensioneerd zijn tussen nu en 1 juli worden niet meer vervangen om de poging te halen. Dat wij een idioot zijn of zo. U moet dus ook niet zo hoog staan bij dat dat op een gecompliceerde manier buiten moet worden die de dienstverlening garandeert. En daar hebben we dus. Ja. Als ik nog even mag interesseren, ik denk dat u niet goed geluisterd hebt naar mijn tussenkomst. Ja, nee. Ik heb hier net gezegd dat wij niet voor of tegen zo'n maatregel zijn, maar dat we wel de redenering die hierachter zit willen kennen. Dus u moet het niet voorstellen alsof we hier pleiten voor een uitbreiding van dat personeelsbestand of het in stand houden en dergelijke meer extra budget. Nee, niet gezegd. Wat we wel hebben gezegd is, jullie gaan ervan uit dat slechts 1 op de 3 wordt vervangen. Wij willen de motivatie, de analyse, de studie daarachter kennen. Zeker met het accent op de bekommernis die wij hebben naar de dienstverlening ten aanzien van de Oostende. Dus van een uitbreiding die wij hier willen formuleren, die wij hier willen verdelen, is helemaal niet. Nu, de 25 af de stem op dit punt? Ja. Dat wil ik verstaan. Nu, de keizer, dit is een vaststelling, geen kennisneming. Je hebt een kennisneming, daarover moet je een vaststelling doen. Begin aan de stemming, meneer de Stas. Ja. Tot zo. Steven Noir. Steven Verstappen. Steven de Blauw. Steven Koerle. Steven Broers. Steven Rens. Steven Alles. Steven Boutens. Mevrouw Willems? Ja. Meneer Joubert? Ja. Mevrouw de Winter? Ja. Meneer Lamos? Meneer Lambert? Onthouden. Meneer Keizer? Onthouden. Mevrouw Wasmer? Ja. Mevrouw Moeijert? Ja. Mevrouw de Breuk? Ja. Meneer Minne? Ja. Meneer Vriends? Onthouden. Meneer Pasgaard? Ja. Mevrouw Aftap? Ja. Mevrouw Tourman? Onthouden. Meneer Waai? Ja. Mevrouw de Geest? Ja. Meneer Veen? Ja. Meneer Bolen? Ja. Mevrouw Bruls? Ja. Meneer Gelder? Ja. Mevrouw Wil? Mevrouw Friedrichs? Ja. Voorzitter? Ja. Uitslag van de stemming over punt 26. 32 raadsleden aan de stemming deelgenomen. Ja, 27 onthouding. Nee. Het punt 27. Mevrouw Verlof. 27 is de kennisgeving voor de opneming staatskas, als ook 28. 29. Het zijn de toekenning van de lopen. 29. Ja, ook hier de stemming van de leden daarnet ook gezegd, principieel, de nummer 12 zijn geen goede zaken. Keizer. Zwart, ik heb gezien dat u. Het zijn te veel kerstbomen gedaan. Ja, het is wel een kosten. Doe maar, meneer de Keizer. Voorzitter, er staat een lang gevraagde stemming en we zullen ons onthouden. En de reden is dat de goedkeuring voorlopige 12 wijst erop dat de meerderheid niet bij machten is, niet in staat is de begroting 2010 in het jaar 2012 rond te krijgen en te stemmen. Dit wijst op geen behoorlijk bestuur en een gebrek aan leiderschap. Is de duty of the opposition to votes? Ja, stemming meneer de staatssecretaris over punt 29. Minister? Ja. Steven Verlof? Ja. Steven Noir? Ja. Steven Verstappen? Ja. Steven de Blauw? Ja. Steven Koerle? Ja. Steven Broers? Ja. Steven Rens? Ja. Meneer Alles? Ja. Meneer Boutens? Mevrouw Willems? Ja. Meneer Joubert? Ja. Mevrouw de Winter? Ja. Meneer Lambert? Meneer Lambert? Meneer Keizer? Mevrouw Wasmer? Ja. Mevrouw Moeijert? Ja. Mevrouw de Breuk? Meneer Minne? Ja. Meneer Vriends? Meneer Pasgaard? Ja. Mevrouw Aftap? Ja. Mevrouw Tourman? Meneer Waai? Ja. Mevrouw de Geest? Ja. Meneer Veen? Ja. Meneer Bolen? Ja. Mevrouw Bruls? Meneer Gelder? Ja. Mevrouw Wil? Mevrouw Friedrichs? Ja. Voorzitter? Ja.
verslag van stemming over punt 29. Vrienden hebben de raadsleden aan de stemming deelgenomen bij de jaarstand 27. 5 hebben we onthouden. Het punt is goedgekeurd. Maar we gaan naar punt 30, schiet er van. 30 zijn omlagen. Ja, meneer Keizer, punt 30. Ja, mevrouw Schepen. Als ik de dienstjaren van 1998 tot en met 2005, dus de vorige legislatuur vergelijk met de dienstjaren 2006 tot en met 2011, dus deze legislatuur, dan zie ik een frappant verschil in het totaalbedrag van onwaarde met betrekking tot het terras. Van 1998 tot en met 2005 is het bedrag van de niet geïnde onwaarde 5.260 euro. En van 2006 tot en met 2011 is het niet geïnde bedrag 18.894, dus bijna 19.000 euro. Dus 3 maal meer. En dan zit het laatste jaar, dus dit jaar van 2012, nog niet van deze legislatuur, zelfs nog niet in deze rekening. Waaraan is deze verhoging te wijten? Ik besluit hieruit dat het vernieuwde terrassenreglement niet beter is dan het oude reglement en dat het meer financiële problemen heeft veroorzaakt bij de horeca. Deze wat nu de juiste evolutie is, het is zo dat onwaarde dat wij een zeer gevarieerd, zeer verschillend beeld geeft elk kwartaal. Het is zo dat bijvoorbeeld voor deze onwaarde, 108.000 euro, dat daar eigenlijk al 40 of meer duizend euro bij zitten voor falingen, dat er 32.000 euro's in zitten door bedragen die opnieuw ingeprobeerd waren. Zaken bijvoorbeeld zoals tweede verblijven waar mensen die tweede verblijven bij herwaarde wonen. Ook gezegd inderdaad als sluitstortingsonwaarden en heel wat materiële toeristen. Je ziet dat het heel variërend is, afhankelijk van het aantal falingen, afhankelijk van het aantal wijzigingen. En zo is het ook met de terrassen. Het is zo dat deze exploitatie van horecazaken vaak wijzigt en dat dan die belasting overgaat naar de nieuwe exploitant. Dus het moet zijn dat er in deze periode, vergelijking met andere perioden, misschien meer horecazaken, of er zijn ook meer terrassen bijgekomen trouwens, dat dit een reden is van de wijziging. Maar zo'n detailleerde analyse om te zeggen waarom die terrassen meer in onwaarde zitten dan in voorbeeld. Dus wij willen dit gedaan. Ja, het viel mij op dat het toch frappante bedragen zijn van 5.260 euro naar bijna 19.000 euro, dus dat is 3 keer meer. Dat moet dan toch een reden zijn. Al die horecabedrijven zijn toch niet failliet gegaan. Klopt, maar het gaat hier vandaag over de goedkeuring van de onwaarden met betrekking tot dit boekjaar. Het gaat een bedrag van 108.000 euro. Dus ik heb die berekening gehad dat ook niet vooraf gekregen is. Ja, de vorige keer ging het over 7 jaar, nu gaat het maar over 5 jaar en nu is het 3 keer meer. Dit gaat over de onwaarden nu. Ja, 8 euro. Oké, dan gaan we naar punt 31. De 31 is een wijziging van de belastingsverordening op de leegstaande woning en ongeschikte vragen. 32. Het gaat over een belastingsverordening ter bestrijding van leegstand en bewaarlozing van bedrijfstuin. 33. Is de opzetting op de milieuheffingen, de aanneming daarvan? 34. Zijn de opzettingen op de onroerende voorheffing? Meneer de Keizer. 34. Ja, 34. Mevrouw de Schepen. In 7 jaar tijd zijn de opzettingen op de onroerende voorheffing gestegen van 1500 punten naar 2000 punten. Het hoogste bedrag van alle kuststeden. Een eigendom bezitten in Oostende is een kostelijke zaak geworden voor de eigenaars. Vandaar onze tegenstelling consequent met onze houding ingenomen gedurende de ganse lopende legislatuur. Vlaams Belang weet dat de onroerende voorheffing voor het aanslagjaar 2013 niet verhoogd wordt en hetzelfde is gebleven als in 2012. Desalniettemin zijn 2000 opzettingen zeer hoog en behoren ze tot de hoogste in het Vlaamse land. We zijn in Oostende wel van 1500
punten naar 2000 punten gestegen, wat voor een arbeidersgezin die tijdens hun leven de tering naar beneden hebben gezet en gespaard hebben om een huisje te kopen voor de oude dag, wetende dat zij een klein beetje hebben, wel deze 2000 op zijn teken zijn voor deze mensen een 30a verlating en een budget wordt overeenkomst met 1 à 2 maanden pensioen. Eigenaars zullen deze kosten doorrekenen aan hun huurders. Het zou het schepencollege sieren om de optionteamen die vooral de kleine man treffen terug te brengen naar 1500 punten. We vragen dan ook de stemming en zullen tegenstemmen. Wat u voorstelt mag zelfs worden stemmen. Dat mag niet voor één bepaalde categorie. De opzetting is minder maken dan een andere categorie. We doen het voor iedereen, hè? Het is een grondige conclusie. We gaan over naar punt 35. Dan nog het punt 34. Ja. Steven Vermont. Ja. Steven de Maar. Ja. Steven Sander. Steven Roos. Steven Boerboer. Steven Loops. Steven Gast. Steven Maas. Steven Borgens. Mevrouw Wens. Heer Topin. Mevrouw Winter. Ja. Heer Lambert. Ja. Meneer Keizer. Nee. Mevrouw Wazon. Ja. Mevrouw Mooijaert. Ja. Mevrouw de Leuk. Ja. Meneer Meijer. Ja. Meneer Vriend. Ja. Meneer Paskaart. Ja. Mevrouw Klap. Ja. Mevrouw Tourban. Nee. Meneer Weijer. Ja. Mevrouw Vermees. Meneer Kleining. Ja. Meneer Bolen. Ja. Mevrouw Verhulst. Ja. Meneer Gelder. Ja. Mevrouw Wil. Mevrouw Friedrichs. Ja. Voorzitter. Ja. Slecht van stemming op punt 33, 30 raadsleden is op punt 34 is gegeven. Totale raadsleden deelgenomen aan de stemming 30, ja 27, nee 3. Het punt is aangenomen. Dan gaan we over naar punt 35. Is de belasting op de aanvullende gemeentebelasting op de persoonlijke belasting? 36. Is de belastingsverordening op de tweede plek? Meneer Keizer. Collega's van de meerderheid. De meerderheid beloofde de belasting niet te verhogen. Het aanpassen van de belastingen op tweede verblijven van 650 euro naar 1000 euro is een fikse belastingsverhoging. Dit bewijst dat de nieuwe meerderheid zich niet houdt aan haar belofte. Laatst belang vraagt de stemming en wij zullen ons onthouden. Dat is geen. Ja, met de deze inderdaad, wij verhogen die belasting. Soms de bedoeling om die belasting integraal te stellen terug voor die mensen. In de zin dat we het toerismebeleid verder blijven aantrekken. Zoals u weet is dat zeer belangrijk. Ook die groep mensen zijn zeer belangrijk, maar de service en de dienstverlening die ze daar ook verkregen, die willen wij verder zetten. En dat is ook de reden waarom we dat doen. We vragen niet alleen de inspanning van de Oostendenaar, maar we vragen ook de inspanning van al die mensen die komen. Ik denk dat dat een billijke verhoging is. Het is geen belastingsverhoging voor de Oostendenaars. Mevrouw de Secretaris, zelfs een Oostendenaar kan een tweede prijs kopen. Maar daar gaat het niet over. Het gaat over de beloften die jullie gedaan hebben voor de verkiezingen, waarop jullie zeggen we gaan de belastingen niet verhogen en ze zijn toch verhoogd. Meneer Keizer, dat is een politieke keuze die dat wordt gemaakt. Ik ga het maar ook al voorzitter, maar ik raad u aan om zeer goed te lezen wat wij gezegd hebben tegen de Oostendenaars en tegen de Oostense kiezers als liberalen. We hebben gezegd dat wij de belasting niet gingen verhogen voor de Oostendenaars en voor de Oostense bedrijven. En als u spreekt over de Oostendenaars die een tweede verblijf hebben, dan is dat absoluut niet die kleine man waar we het altijd over hebben. Het is een belastingverhoging. Zijn keuzes zijn. We kunnen wij zorgen ervoor, meneer de Keizer, dat wij de belasting voor de Oostendenaars niet verhogen. Zijn keuzes die we maken op een bepaald moment. Kopen kost geld.
staatssecretaris. Ja. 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 Steven Sappen? Ja. Steven Vlo? Ja. Steven Wens? Steven Laas? Ja. Mevrouw Wens? Ja. Mevrouw Winter? Ja. Meneer Toupin? Ja. Meneer Lambert? Ja. Meneer Keizer? Ja. Mevrouw Wazoen? Mevrouw Moyaert? Mevrouw Breuk? Ja. Meneer Min? Ja. Meneer Vins? Ja. Meneer Pascaat? Mevrouw Attal? Ja. Mevrouw Tourmat? Meneer Wiley? Ja. Meneer Veen? Ja. Meneer Bonen? Ja. Mevrouw Roos? Ja. Meneer Kalken? Ja. Mevrouw Vloer? Ja. Voorzitter? Ja. Uitslag van de stemming punt 36. Tot punt 36. 29 raadsleden hebben aan de stemming deelgenomen. 26 hebben ja gestemd, 3 hebben zich onthouden. Het punt is goedgekeurd. Punt 37. De goedkeuring van de lastvoorwaarden en de gunningswijze voor het vernieuwen van plafonds in de Renneschool. Punt 30. De wijziging van de goedkeuring lastenvoorwaarden en gunningswijze voor de raamcontracten voor begeleidingswerken in jeugdlokalen en bouwprogramma onderwijs. 39. Zijn de lastvoorwaarden en de gunningswijze voor het vernieuwen van buitenschrijnwerk in de Ernst van Vlammenschool. 40. De wijziging van lastvoorwaarden en gunningswijze voor het raamcontract voor het klaar van kunstcultuur voor een jaar. 41. Een tweede berekening voor de juist op het Wapenplein. En 42. En 42 is een goedkeuring van een amendement bij de bedrijfsopleiding. Schepen voor punt 43. Dat is de concessieovereenkomst voor de bezetbare restaurant van de burgers voor Gertrude Freuen als Giltrup. Punt 44 is annex 24 aan de concessieovereenkomst aan de vuurtorentoren. Punt 45 is een netwachtovereenkomst verlenging voor het Maritiem Instituut met een looptijd van 15 jaar. Nu wordt verlengd naar een looptijd van 99 jaar. 36 het ontwerp van letter 1 aan de concessieovereenkomst is uit de exploitatie van lokaal bureau Koel aan het Waarding. 47 de Koninklijke Handboekmaatschappij en de erfpachtenovereenkomst aan het Waarding. Punt 48 weerbetalen papier op het openbaar domein in de stad letter 5 aan het Waarding. Op punt 48. 48. Laten weten, ja, dank u, voorzitter. Het is geen geheim dat wij een aantal vragen hebben bij de dienstverlening naar Fitchipper. Die moet van ons een stuk beter. We vragen onder andere meer redelijkheid bij de uitvoering van de concessieovereenkomst. We pleiten anderzijds ook voor een stop op de uitbreiding van betaalend parkeren in de wijken. En we vragen bijvoorbeeld dat mensen automatisch verwerkt worden als hun bonusmarkt verlengd worden in plaats van uiteindelijk een boete te krijgen. In het verleden is dat soms misgelopen, zoals u weet. En onze vraag is, in hoeverre we de dergelijke bekommernissen meegenomen in het addendum of naar volgende overleg tussen de stad en de Fitchipper. Ik denk dat is genoteerd. We gaan de situatie veranderd en we gaan zeker meenemen. Er zijn nog een paar interessante voorstellen van de diensten die mij interessant lijken. Ze worden afgevoerd. En ik denk in januari waarschijnlijk ook met de raadscommissie daar over discussiëren met de mensen van de activiteitszaak. Maar er zijn mogelijkheden, zeker in functie van die ondergrondse vaartuigen, Zeeland en de Speelwagens. En de vaartuig die komt aan het station, de kleine 800 wagens, dat zou de mogelijkheden duidelijk veranderen. En ik denk dat het moment is om een aantal nieuwe initiatieven te nemen, maar we gaan in januari zullen we het discussiëren en een exposé komen geven in de raadscommissie. Oké, dank u. Dus 49 dan is zeer belangrijk
reglement voor de verkiezing van Petsperlof. Een 50 beloop voor de 12 wordt bedrijf van de grond en de overheid. Daar is een heel goede reden voor natuurlijk. Ja, dat is geen schijn beheer, maar dat is gewoon omdat het jaar nog niet gedaan is en dat we volgend jaar moeten een begroting maken en dat we dat doen aan de hand van de begroting van de stad. Dus dat getuigt van zeer goed beheer. Dank u. Dit schip heeft ook 2 raadsleden die het woord vragen. Meneer de Vriend. Ja, toch wel dezelfde perspectief voor de 12. Ik ben even benieuwd. Toch wel dezelfde perspectief graag tot stemming over dit punt. Ik ben het ook niet. Meneer de Keizer. Meneer de Scheper voor de begroting van 2012, maar ondertussen is dat gecorrigeerd in geeft Vlaams-Belang geen macht. Het moet natuurlijk de begroting van 2013 en niet 2012, maar 2013. En voorlopige vervallen voor de maanden januari, februari, maart en april. Voor 4 maanden van 2013 geven wij geen carte blanche. Het bedrijf voor grond- en bouwbeleid krijgt geen blanco cheque. Het bedrijf moet zorgen dat de begroting 2013 tijdig klaar is en dus in december 2012. Ik val voor de laatste maal in herhaling, maar ik wil het toch nog eens duidelijk herhalen. De goedkeuring voor verordening 12 wijst erop dat de meerderheid niet bij machten is de begroting 2013 in het jaar 2012 rond te krijgen en te laten stemmen. Dit wijst op geen beoordeling bestuur. Maar belang graag de stemming en wij zullen ons onthouden. Stemming over punt 50, meneer de staatssecretaris. Burgemeester? Ja. Schipper Wilmots? Schipper De Laar? Ja. Schipper Sapper? Ja. Schipper De Brouwer? Ja. Schipper Boerber? Ja. Schipper Brouwers? Schipper Vens? Meneer Vals? Ja. Mevrouw Willems? Ja. Meneer Totaal? Ja. Mevrouw Winter? Ja. Meneer Hoos? Ja. Meneer Van Beer? Meneer Keizer? Mevrouw Azot? Ja. Mevrouw Boerhaert? Mevrouw De Leuk? Meneer Min? Meneer Vries? Meneer Plasgaard? Ja. Mevrouw Aftab? Ja. Mevrouw Totaal? Meneer Wally? Meneer Bleek? Meneer Boon? Mevrouw Bros? Ja. Meneer Gelder? Ja. Mevrouw Wil? Mevrouw Felix? Ja. Voorzitter? Ja. Uitslag van de stemming op 50, duidelijk gebracht is dan 30. Ja, 25, onthouding 5. Het punt is goedgekeurd en gaan we over naar punt 51 in de schrift. Punt 51, en als het mag, voorzitter, 52 en 53 gaan telkens over het verkoop van een ondergrondse overbergplaats, dus onder de zeedijk tussen de IJzerstraat en de Parijsstraat. En voor diegenen die de gewoond hebben van de vraag te stellen, bij opvolger zal er nog 17 kunnen verkopen. Dank u, meneer De Schipper. Dan gaan we verder met punt 54 van Schipper De Blauw. Punt 54 is de levering van een softwarepakket voor de kinderopvangvoorzieningen voor kinderen tussen 0 en 3 jaar. De goedkeuring vastvoorwaarden en runningswijze bewezen niet. Even meneer. Is het addendum aan de samenwerkingsovereenkomst tussen de staat en Arctos de aanneming? Meneer De Keizer op punt 55. Ja, voorzitter. Meneer de Scheper, wat schort aan de leefbaarheid van deze aandachtslijn? De nieuwe stad. Waarom krijgt deze wijk meer aandacht dan een andere stadswijk? Welke Oostendse aandachtswijken moet de leefbaarheid verhoogd worden? Is er een probleem met de leefbaarheid in Oostende? Scheper. Ja, ik dacht dat er 2 keer gevraagd was naar de aanwezigheid van de korpschef, maar goed. 56 is over de addendum aan de samenwerkingsovereenkomst tussen de stad Oostende en Arctos, maar nu betreft de Duin en Zee. 57. De samenwerkingsovereenkomst. Meneer Keizer voor punt 56 of punt 57? Antwoord op punt 55, maar daar zijn niet op geantwoord. En het
zou u investeren en moet u de schepen de kans laten om daar toch op te antwoorden. Ik heb antwoord in u. Antwoord in u gegeven? Ja. Stel u misschien niet aan het antwoord, dat is natuurlijk wel antwoord. Punt 57, nu de schip. Punt 57 is de samenwerkingsovereenkomst tussen de stad en Habitats. 58. Een addendum aan de samenwerkingsovereenkomst. En punt 59. 54, punt 48, meneer de Geester? Nee, 57. 57? Schip, dan betekent alleen als ik punt 58 zeg en... Ja, ik had gedrukt. Nee, dat had niet gedrukt, dat zou ik aan gezien hebben, meneer de Geester. Ja, maar allee, ik zit aan wat dat weet, aan dat duwtje en dan zeg ik punt 57. Al punt 57. Punt 57. Meneer de Schepen, wat bedoelt u met een succesvolle samenwerking tussen de stad en Habitats? Naar de werkenwijken wordt de werking uitgebreid. Want er staat allemaal niet in posteren. Wie zijn deze maatschappelijke kwetsbare kinderen en jongeren in de wereld? Voelen deze jongeren zich niet thuis in een ouderenhuis of in sportclubs, bij scouts of heroes en talrijke andere? Ja. Meneer de Schepen. Inderdaad, de maatschappelijk kwetsbare jongeren hebben minder toegang tot jeugdclubs, sportclubs en dergelijke. Wij hadden gemerkt op de wijk Westerkwartier dat veel jongeren de weg niet vonden naar het reguliere jeugdwerk of naar de sportclub. Daarom hebben we een samenwerking aangegaan met Habitats en dat is positief geëvalueerd, omdat zij veel kinderen en jongeren wel bereiken die anders niet bereikt worden. Punt 58. Is een addendum aan dezelfde samenwerkingsovereenkomst. Meneer de Keizer, punt 58. Punt 58. Meneer de Schepen, de extra subsidie wordt voorzien in de begrotingswijziging 2012. Vandaag zijn we 14 december 2012. Wanneer gaat de gemeenteraad deze begrotingswijziging 2012 stemmen? Wanneer is de uitbreiding van de samenwerkingsovereenkomst ondertekend? Wanneer startte de samenwerkingsovereenkomst? Volgens het dossier ten vroegste op 1 november en de overeenkomst eindigt op 31 december 2012, dus binnen 14 dagen. Habitats krijgt ondertussen een voorschot van 90% uitbetaald van de extra subsidie van €18.000, wat geen Habitats is. Want ik veronderstel dat de overeenkomst reeds getekend is. Schepen. De overeenkomst kan gefaciliteerd worden als deze raad gepasseerd is in de budgetwijziging 2012 en zal gepasseerd. Punt 59. Punt 59 is de vernieuwing van de samenwerkingsovereenkomst tussen de stad en het CAW Jeugdzorgmiddels. Punt 60. En punt 60 is de samenwerkingsovereenkomst van januari tot en met april tussen de stad Oostende en het Centrum voor Basiscommunicatie in Kruidenbos en Westen voor het organiseren van basiscursussen PC en internet in het kader van Oostende op internet. Dan gaan we in de schepen. Dan gaan we over naar mevrouw Nancy Proeven. Schepen, punt 61. 61 is de overeenkomst met elkaar deze tweede aanvragen. Punt 62 wordt uitgesteld, mevrouw Schepen. 63 wordt uitgesteld. 63. 63 is de aankoop van kunstwerken van iemand voor de aanvaarding. 64. Is de aanvaarding van een ondersteuning voor de theaterproductie gedaan bij de cultuurcentrum de Grote Post. 63. Is de aanneming van een wijziging in het kader van het reglement toekenning ten winste van een brede procedure van de eerste woningbestaande. Collega Lambert. Mevrouw Schepen, ik zal even kort zijn. Ik heb onze stelling aan die wij genomen hebben naar aanleiding van het stemmen van de gemeente. Ik vind dat men jammer genoeg volhard in de post heeft, dat men altijd zegt, van kijk, we hebben die leeftijdsvoorwaarden, ja, daar kun je over spreken, maar die 10 jaar afgelopen in de stemmen, ik vind dat altijd zeer lange termijn in dat opzicht. De technische aanpassingen van de geregistreerde huurcontracten, zodat het kost met de wettelijke verplichting. Ik zie dus niet veel goed in worden dat dat ook ik heb geen verwachting dat dat nog keer gespecificeerd wordt. Maar ik hoop eerlijk gezegd dat men in de volgende straks wat ook uw begroting aanpassen in die begrotingen alles herbekijkt wat het wonen betreft om naar ernstigere reglementen te gaan. Ik vind nog altijd dat het geen goede reglementering is die vandaag bestaat. Dat ik eerlijk gezegd zijn doel en zijn doelgroep
65, meneer de staatssecretaris. Ja. Steven Burmans, Steven de Waard, Steven Satter, Steven Boedel, Steven Roos, Steven Haas, meneer Vlaams, meneer Boutens, mevrouw Wellens, meneer Torgaar, mevrouw Winters, meneer Hoed, meneer Lambert, meneer Keizer, mevrouw Lazot, mevrouw Moeraert, mevrouw de Brugge, meneer Wijn, meneer Vins, meneer Plaska, mevrouw Van, mevrouw de Man, meneer Warren, mevrouw Vermeers, meneer Vleming, meneer Bonen, mevrouw Bruls, meneer Gelder, mevrouw Moor, mevrouw Kuvies, voorzitter. Ja. Stemming over 65, totaal gebracht staan 33, ik heb een jaar gestaan 27, geen van deze genomen, 65 is opgekeurd van onderaan 66 van verschillende bronnen. Meneer de Keizer, op punt 66. Meneer de Scheper, kan de CVBA Sluiterarena deze kapitaalverbrenging niet voorfinancieren? Zit hij, meneer Sluiter, op droog zaad? Ik weet niet wat de toestand is van het staat van meneer Sluiter. Dat weet ik niet. Maar meneer Sluiter is geen lid van de raad van bestuur, nog een aandeelhouder in de CVBA Sluiterarena betaald. En de CVBA Sluiterarena vanzelf het onmogelijk hetzelfde kapitaal en kapitaal en niet een eigen kapitaal natuurlijk. Dat zal niet gaan. 67. 67 is het advies voor de herziening van het provinciale ruimtegebruiksvergunningsplan stranden en Beek-Oostende. 68 is het advies voor het centrale ruimtegebruiksplan van Gemeenten en Middelkerk. 69 is het regionaal advies voor de provinciale ruimtestructuur van West-Vlaanderen. Dank u wel, meneer de Scheper. En dan gaan we over naar het laatste punt van de openbare zitting voor de Scheper. Mevrouw Vens op punt 27. Ja, dat is de subsidie voor de inkomsten en Dank u wel, mevrouw Scheper. Collega's, bij het einde van deze openbare zitting kan ik graag even het woord richten tot u. Collega's, vandaag valt het doek over de legislatuur 2007-2012. In de voorbije 6 jaar heb ik de eer gehad om deze gemeenteraad te mogen voorzitten. En ik zeg bewust de eer en niet de taak of de opdracht, want ik vind het nog altijd een eer om vertegenwoordiger te mogen zijn van de Oostense bevolking, of althans een deel ervan, en ook de allereerste voorzitter van de gemeenteraad hier in Oostende geweest te zijn. In tegenstaande dit decretaal niet was verplicht, heeft onze stad in 2007, maar ook straks in de volgende legislatuur, de mogelijkheid aangegeven om een gemeenteraadslid die geen uitvoerend mandaat heeft als voorzitter aan te stellen. En in het begin van deze legislatuur was het voor iedereen evenwettig. Niet in het minst voor de persoon die jarenlang automatisch voorzitter was geweest, die waren meneer de burgemeester, maar ook voor heel veel raadsleden die telkens maar opnieuw het woord vroegen aan de burgemeester in plaats van aan de voorzitter. Maar na verloop van tijd is dat allemaal in zijn plooi gevallen. Ik ben er ook van overtuigd dat deze situatie de democratische werking van onze gemeenteraad ten goede is gekomen, maar ook dat deze functie naar vorm en inhoud in de volgende legislatuur nog duidelijker zal moeten doen. Het is immers noodzakelijk dat de voorzitter zich onafhankelijk moet kunnen opstellen ten opzichte van het college van burgemeester en Schepen en ook moet waken over de rechten van alle gemeenteraadsleden, van meerderheid en oppositie, maar ook moet zorgen dat het reglement dat we samen opstellen nageleefd wordt, meneer de Keizer. Collega's, persoonlijk heb ik heel veel respect voor de gemeenteraad. Vooral voor de gemeenteraadsleden. Want jullie allemaal hebben zich in de verkiezingen, dat was toen al 2006, onderworpen aan de keuze van de kiezer. En hebben allemaal het vertrouwen gekregen om hier
Dit is het hoogste orgaan in de stad. Het is niet het college van burgemeester en Schepenen, het is de gemeenteraad die het hoogste orgaan is van de stad. En het is hier dat iedereen die verkozen is, de ultieme kans krijgt om de mening van zijn kiezers te vertolken en hen ook een stem te geven. En voor mij is een verkozen lid van de oppositie altijd evengoed een vertegenwoordiger van de Oostense bevolking geweest en heeft dit lid niet minder rechten, maar ook niet minder plichten, dan een vertegenwoordiger van de meerderheid. Dus net daarom dat ik systematisch en dit tot het einde het laatste woord bij een incident altijd aan de gemeenteraad geef en nooit aan een betrokken lid van het college. Ik ben tevens ook van mening dat het absoluut noodzakelijk is om de gemeenteraadsleden logistiek en financieel goed te ondersteunen. Velen onder jullie zijn immers geen beroepspolitici. Ik ben dat in ieder geval wel, maar velen onder jullie zijn dat niet. En jullie nemen het engagement op om dat te doen na de andere professionele en persoonlijke verplichtingen. Wel collega's, dat verdient respect en waardering voor uw inzet. En tot een grote strijd ontbreekt dat respect regelmatig, zowel binnen als buiten deze raadzaal. Dus ook daarom dat we geijverd hebben voor een fractievergoeding, zoals de decretaal als voorzien. En daarom dat we ook de nodige ondersteuning voorzien op informatiekabel. Maar ik hoop echt dat de inspanningen hier verder worden gezet en dat we het digitaliseringsproces in deze gemeenteraad kunnen voortzetten. Voor mij mogen de onvoorspelbare papierberg en de hopeloos achterhaalde procedures zo snel mogelijk aan de kant worden gezet. Nu, de plannen daarvoor zijn al in een vergevorderd stadium. En ik ben er zeker van dat de volgende schepen van administratieve vereenvoudiging en digitalisering, zo dat ook weer zijn, daar een prioriteit van zal maken. Ik pleit trouwens ook al nationaal op, voor een betere ondersteuning van de gemeenteraadsleden, dit op diverse studiedagen en debatten van de Vlaamse Vereniging van Steden en Gemeenten. Maar bij deze gelegenheid roep ik de volgende gemeenteraad, die zal geïnstalleerd worden op 2 januari, werk te maken van een verbeterd en een moderner rechtsmogelijk reglement. Wij moeten mee evolueren met de tijdsgeest. Dus communicatie een essentieel onderdeel van onze taak. En in een digitaal revolutionair tijdperk mogen wij immers niet blijven stilstaan. Het wordt inderdaad tijd om werk te maken van online uitzendingen van deze gemeenteraad, zodat de bevolking daadwerkelijk ziet waar wij mee bezig zijn en waarover wij inderdaad debatteren. Dit omdat de bevolking niet alleen afhankelijk zal zijn van toch wel af en toe de sterk gereduceerde stukken van de journalisten van de geschreven voor wie ik trouwens heel veel waardering heb, maar we kunnen dit absoluut nog uitbreiden. Want tijdens de debatten en ook vandaag nog heb ik regelmatig vastgesteld dat vanuit deze raadzaal, vanuit het publiek, maar ook van de uitspraken duchtig getwitterd wordt. Er worden hier foto's en commentaar op Facebook geplaatst en er zijn ook al meer dan eens filmpjes vanuit deze gemeenteraad op YouTube geplaatst. Wij moeten dus het voortouw nemen op het vlak van internet en sociale media en we moeten dat niet verder ondergaan en denken dat het allemaal als een vaart niet zal lopen. Want als wij de burgers, maar vooral onze jongeren, wij willen blijven boeien en blijven warm maken voor onze democratische instellingen, moeten we open werken en moeten we niet werken en denken vanuit een ivoren toon. Collega's, binnen een 2-tal weken zal ik de fakkel doorgeven aan de volgende voorzitter. En tot mijn groot genoegen blijft dit iemand uit mijn eigen liberale familie. Ik ben bovendien oprecht tevreden dat dit een vrouw zal worden. Maar dat kan ook bijna niet anders, want mijn volgende fractie zal 2/3 vrouwelijk verkozen hebben. Alleen meneer en ik blijven achter verweest in een hoofdzakelijk vrouwelijke fractie. Nu, de volgende voorzitter zal ongetwijfeld andere accenten leggen. Ook al omdat een vrouw weliswaar gelijkwaardig is aan een man, maar waarom nog niet helemaal gelijk. Het zal volgens mij, collega's, ook een andere stijl worden. Ik steek niet onder stoelen of banken dat mijn nationale ervaring in de politiek een aantal voordelen met zich meebrengt, maar ook soms een aantal nadelen. Maar ik heb niet de gewoonte om mijn nadelen dik in de weg te zetten.
Collega's, vergis u echter niet in onze toekomstige voorzitter. Zij is een dame die weet wat het is om leiding te geven en zij zal het niet voor terugdeinzen om met een zachte of zo nodig een harde hand de leiding echt gestalte te geven. Sabine, ik wil je slechts één goede raad meegeven en dat is, word wat je bent. Blijf gewoon je eigen correcte staan. Je zal zo het nodige respect afdwingen die de functie toch wel nodig heeft. Maar weet ook dat er een uitstekende en zeer alerte staatssecretaris steeds aan je zijde zit, op wie je altijd kan rekenen. En ik geef je dank aan de secretaris voor zijn assistentie gedurende de voorbije jaren. Nog maar enkele maanden geleden heb ik de eed afgelegd in mijn handen. Nou, we hebben moeten wachten in deze legislatuur. Maar straks gaan wij allemaal de eed afleggen, de nieuwe gemeenteraadsleden, althans in jouw handen. En ik ben er zeker van dat je deze functie wijs, krachtdadig, met respect en inzicht en vooral met rechtvaardigheid en objectiviteit zult invullen. Beste collega's, ik wil iedereen bedanken en iedereen hartelijk bedanken voor de goede samenwerking in de voorbije 6 jaar. Ik heb geprobeerd, ik zeg wel geprobeerd, maar ik denk dat het toch redelijk gelukt is, om de voorzitter te zijn van elkeen van jullie. In tegenstelling dat ik voorgedragen uit de meerderheid, heb ik toch geprobeerd ook de voorzitter te zijn van de oppositie. En af en toe was het voor mij lastig om niet echt te kunnen deelnemen aan het debat. Nu tegenstaande ik ook een van de 39 verkozen was in de dienst. En u hebt heel veel uw best gedaan en heel veel moeite gedaan om mij van het debat af te houden. En dat is nu goede recht geweest, maar ook een klein beetje uw politieke opdracht. Uw kwaadtongen hebben een paar keer doen influisteren dat men niet als voorzitter gezegd heeft, omdat ik dat niet te veel zou vertellen heb. Maar goed. Nu, sommigen hebben mij ook de sneeuw gegeven dat ik de oppositie de mondloos noemde. Wel, ik kan u zeggen, niets is minder waar. En ik ben daar echt fier op zijn. Ik herhaal dat voor mij elk raadslid voor mij dezelfde rechten en plichten heeft. Ik richt me nu bijzonder tot de collega's die ons zullen verlaten. Zijn die zich niet meer echt kiesbaar hebben gesteld? Of zijn die door omstandigheden niet meer werden verkozen? Dat is de eenmaal democratie. Collega's, Oostende mag terecht dankbaar zijn voor jullie inzet en jullie engagement. Gelijk tot welke fractie jullie behoren, jullie hebben een aantal jaren, en sommigen zelfs langer dan 1 legislatuur, het beste van jullie zelf gegeven voor Oostende en voor de Oostense samenleving. En daarbij hebben we geen zakken gevuld of postjes gepakt, zoals men in de volksmond wel eens durft te bewegen. Jullie hebben allemaal zeker meer gegeven voor de stad en er veel meer voor opgeofferd dan dat jullie ooit zullen ervoor kunnen terugkrijgen. Vandaar dat oprechte dankbaarheid voor jullie inzet op zijn plaats is. En weet dat er naast de politiek nog een ander leven is, dat heel veel mooie uitdagingen en opportuniteiten. Wij zullen op een aparte bijeenkomst volgend jaar na de installatie van de nieuwe gemeenteraad daar nog de nodige aandacht aan besteden en jullie hiervoor danken op een aparte vergadering. Collega's, geacht publiek, dames en heren van de pers, mag ik u namens mezelf en mijn familie mijn oprechte wensen aanbieden voor 2013 en u allemaal prettige feestdagen toewensen. Ik nodig jullie alvast uit op een receptie ter afsluiting van de werkzaamheden van deze legislatuur 2007-2012. Weliswaar eerst nog na de besloten zitting te hebben vervolgd. Dank u wel en voor de meesten nog tot de volgende legislatuur en voor de anderen tot op een andere plaats. Meneer Vriend. Het was uw laatste volwaardige gemeenteraad. Ja, dat is heel goed woord, momentje. Ja, ik kreeg al niet het woord, dat is wel een schande met die voorzitter. Nee, meneer Tomming, het was uw laatste volwaardige gemeenteraad als voorzitter. Voorlopig. U weet nooit, het kan snel keren in de politiek.
Maar ik wil u namens Groen bedanken en feliciteren met de manier waarop u in het algemeen deze gemeenteraad van de afgelopen jaren heeft geleid. Niet altijd in gemakkelijke omstandigheden, maar het is mijn overtuiging dat je dat op een democratisch correcte manier gedaan hebt, waarvoor dank. Ik zeg dat expliciet namens Groen en als oppositie raadslid uiteraard. Aan de andere kant moet ik ook wel zeggen dat ik er naar uitkijk om eindelijk een keer volwaardig een debat te kunnen gaan hebben. Dus vanaf januari zal dat kunnen. En verder wil ik mij ook aansluiten bij de wensen die u hebt geuit naar de raadsleden, maar ook naar de schepen die ons zullen verlaten. Ik wens hen veel succes in de verdere loopbaan en veel geluk in het privéleven. Dank u. Dank u. Meneer Rammels. Meneer de voorzitter, meneer de burgemeester, dames en heren van het Scheepcollege, waarde collega's. 24 jaar geleden heb ik hier voor het eerst mijn handtekening gezet in het aanwezigheid het register van de gemeenteraad. Nu, 24 jaar later, heb ik de laatste handtekening gezet. Ik moet zeggen dat ik met deze de Oostense liberale kiezers wil bedanken, die mij 24 jaar geleden de kans gaan geven om hier hen te vertegenwoordigen als een liberaal mens. En ik dank hen vooral dat ik de kans gekregen heb om ervaring te doen in de politiek, die mij dan ook nadien de nationale carrière heeft gegeven. En het is voor de nieuwkomers een opsteker, zou ik zeggen, dat zij de kans krijgen van de Oostense bevolking om hen te vertegenwoordigen. En ik zou aan hen ook willen meegeven dat ze in de eerste instantie zullen moeten leren. Natuurlijk het adagio van te zeggen, de ervaring verdwijnt. Nee, dat is geen waar. De vernieuwing komt aan, zo moet je het bekijken. En met deze zou ik dan ook aan de nieuwkomers al willen meegeven dat politiek een vak is en dat je dat vak met de dag leert. Niet de pretentie hebben dat je het van de eerste dag weet. En dat politiek niet wordt bedreven tussen partijen, maar dat politiek wordt bedreven tussen mensen. En als je de mensen niet herkent in het leven streven, dan vrees ik dat je problemen krijgt op termijn. In de nieuwe gemeenteraad zal meer van de helft worden verleend. En samen met mijn uitredende collega's, denk ik, zullen wij zeker met veel aandacht de nieuwe gang van zaken willen volgen. En ik wens dus met deze nog aan te vullen dat ik al de aanwezige leden wil bedanken, in zonderheid het Scheepcollege, in zonderheid de gemeenteraadsleden, om, laten we zeggen, met gezond verstand deze 6-jarige laatste legislatuur voor mij kunnen meemaken. En ik zou het meegeven aan de nieuwe leden nogmaals, want ik denk dat zij de toekomst van de Oostende zullen bepalen en dat zij voor het beste en het allerbeste werken voor de inwoners van Oostende. Ik verdwijn uit de gemeenteraad, maar nog niet uit mijn partij. Collega Tulpen. Dank u voorzitter. Maar ik lees voor de toekomst een kleine correctie invoeren op taalgebied. Men zegt hier dikwijls, meneer de burgemeester. Ik heb ooit, lang geleden, de prehistorie was om 37 's morgens een programma Taalwerken van Dr. Mark Gal. En die zei altijd, men zegt burgemeester of meneer. Meneer de burgemeester, dat komt overeen als een vleierij. En dat was zeker niet de bedoeling van Tanja, denk ik. Nu, de tweede punt, collega zegt 54 jaar, ik neem afscheid na 30 jaar politieke loopbaan.
Ik heb eerst, zoals de burgemeester, zijn we tezamen begonnen. En ik wil hem ook persoonlijk danken dat ik heb mogen meewerken aan de carrière. Want hij is 3 jaar lang van mij, een kind van mij geweest in de school. Dank u Jean dat je het zo ver gebracht hebt. Ik zeg altijd dat als ik bereik aan de NVA-voorzitter, Luther et emergo, ik worstel en kom boven. En die heeft het verwezen, proficiat. En dan de laatste hier al collega's in het verleden dat ik heb leren kennen. We zijn gestart in het OCME met Hilde Geurmans en die Lavens. En ik zeg altijd, het OCME is een basis om de politiek te begrijpen en zich verder te ontwikkelen. Ik heb ook gezegd dat ik geëindigd ben als geschreven. Ik zal niet meer nog persconferenties geven of commentaar. Ik heb ook vandaag geweigerd van nog ergens in de weekblad mijn loopbaan te beschrijven. Ik zeg alleen het volgende. Mijn loopbaan, ik ben ingenieur elektriciteit, dat is te vergelijken met een schakelaar. 30 jaar geleden werd het licht van mijn politieke carrière aangestoken. Vandaag wordt het licht van die politieke carrière gedoofd. Dank u voor uw aandacht en proficiat aan mij. Meneer de voorzitter, was ik niet van plan om nog belangrijke toespraak te gaan houden, maar sommige collega's verplichten me te wijzen. Voorzitter, ik heb hier even zitten rondkijken en ik ben niet de oudste van deze raad, ik ben ook niet het langst zetelend raadslid. Wat ik wel ben, en men zegt maar als ik mis ben, ik ben de enige die in deze raad zit die aan alle zijden ooit gezeten heeft. Ik weet niet of je dat nu siert, maar het is een vaststelling die ik doe. Ik heb aan de overzijde bij de meerderheid gezeten. Een zijde die ik van hieruit altijd bekijk van, goh jongens, kom aan, doe ook eens iets, zeg eens iets, durf het eens. En ik weet uit ervaring dat je aan de overkant zit, vaak met gewalde vuisten van verdoemen, verdoemen, verdoemen. Ik zou het willen zeggen, maar we hebben het al eens gezegd binnen in de partijsenaat, we hebben de strijd verloren. Of, wat nog altijd frustrerender is, we hebben de strijd misschien wel gewonnen binnen in de partij, maar dan binnen in de coalitieafspraak hebben we de strijd dan toch verloren. En we kunnen vandaag in de kwaliteit niks zeggen. De overzijde die moet soms zwijgen. Aan deze zijde heb ik de ervaring, en ik heb het destijds bij mijn eigen vader ook nog gezien, heb ik de ervaring dat je dingen kunt zeggen en dat je kunt herhalen en dat je weet dat je gelijk hebt, dat je ook nadien gelijk krijgt in de wandeling van die overzijde, maar dat je moet slikken. Want je hebt het gezegd, maar je weet dat het niet zal gerealiseerd worden. Nog erger soms, dat is dat je gezegd hebt, dat het afgestemd wordt om dan na enige tijd toch erdoor te komen, maar de pluimen worden op de hoed van het andere gestoken. Zwijgen, slikken. En dan heb je die zijde waar ik ook gezeten heb, een zeer leuke periode, een periode dat je dingen kunt realiseren. En een periode waarbij je dus fier kunt zijn op realisaties, maar terzelfde tijd, neem het van mij aan, beste collega's die daar niet gezeten hebben, dat je af en toe ook wel eens uw vuist toebalt en zegt, verdomme, ik moet hier nu zwijgen en slikken. Want ik wil wel iets veranderen, maar ik heb er de middelen niet voor. Ik heb misschien zelfs nog een goedkeuring van iedereen die het ooit zou gewild hebben. Maar de stad is beperkt in de mogelijkheden die we hebben. En je kunt dus niet altijd realiseren wat je wil. Beste collega's, ik heb niet alleen daar gezeten, ik heb niet alleen hier gezeten, ik heb niet alleen als schepen mogen gezeten. De burgemeester weet dus, ik heb misschien een ambitie op die 4e plaats, nooit. Hè. Maar ik heb ook nog in de publieksbanken gezeten. Ik ben zelfs ooit nog uitgesmeten geworden door de politiediensten, omdat ik hier namens de jeugdraad acties kwam voeren. En ik ga nooit vergeten dat wanneer ik als schepen begon, dat ik van diezelfde jeugdraad en soms doen we aan de overzijde soms wat denigreren, ook adviesraad, en ik vind het toch nog altijd een waarde voor iets. Maar toen ik schepen werd, kreeg ik van diezelfde jeugdraad een ingekaderde foto van toen ik een actie voerde in de jeugdraad, waarbij dat ze gewoon stelden van hopelijk ben je ons niet vergeten en hopelijk ga je deze acties ook niet vergeten. Beste collega's, ik sluit af gewoon met de woorden van welke zijde dat je ook neemt in deze raad, of het nu ook de publieksbanken is, meerderheid, minderheid of in het bestuur zelf. Het is allemaal, neem ik aan, nog altijd met hetzelfde doel, namelijk de stad dienen. Voorzitter, ik denk dat u terecht gezegd hebt van we zijn verkozenen, we worden vaak verweten van postjes, pakkers of wat dan ook te zijn. Ik denk dat de
ik wil het daar niet over hebben, maar dat de meeste van de mensen die hier aanwezig zijn, om niet te zeggen alle collega's die ik hier ook gekend heb, voldoende zaken opofferen voor een engagement die ze op zich genomen hebben. Voorzitter, ik heb vernomen dat u zegt dat wij als afscheidsnemende raadsleden nog eens op een vergadering zullen uitgenodigd worden. Ik vind het verschrikkelijk dat dat een vergadering zal zijn, maar u mag erop aan, ik zal met plezier afkomen, zelfs wanneer het dus zonder zittemmen is. Meneer Plasgaard. Ik ga niet veel meer toevoegen, want misschien wordt het wel ontroerend, maar vanwege de CD&V-fractie willen wij toch iedereen danken voor de samenwerking en de 6 boeiende jaren. Ik zelf heb het soms ook wel lastig gehad om mijn tong te bijten of om toch te zwijgen, maar ik denk dat ik altijd geprobeerd heb vanuit mijn persoonlijke overtuiging te reageren. Nu, onze fractie beleeft bijna volledig, enkel gedeelte blijft. En ons motto wordt vanaf nu less is more. Een beetje kleiner, maar ik ben ervan overtuigd dat we zeker minstens even actief blijven. En dan voor alle mensen die afgaan, veel succes in jullie persoonlijke leven. En de mensen die blijven, veel courage, want met een grotere oppositie straks beloof dat je hier toch wat meer vuurwerk te geven. Het gaat je goed. Last but not least, meneer De Keizer. Nee, de laatste wordt de burgemeester. Ah ja? Zeg ik zelfs toch op het laatste moment mee in de zaal te ondernemen misschien? Kijk, ook Vlaanderen Belang sluit zich aan bij deze mooie lofbetuiging. Ik ga geen bloemen geven, want na bloemen komen de potten natuurlijk. Ik wil maar alleen maar zeggen, wie geeft wat hij heeft, is waard wat hij heeft. Punt. Dank u meneer. Het gaat u goed. Ik zal het laatste woord nemen voor ik het publiek en de media eventjes de zaal mag verlaten. Jullie krijgen een geschenkje op speciale vraag van die me dan vragen is. Het naambordje van de mensen die zeker deze gemeenteraad verlaten, die mogen jullie meenemen naar huis. Want jullie gaan er de mensen nog iets mee doen en anders ligt het van ons op het containerpark. Oké? Maar dat is zo, dat is de realiteit. Wij moeten trouwens deze zaal helemaal vernieuwen. Dus als attentie om te beginnen